Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Als nou de radio voorgast, alvast lekker genieten van het mooie waar. En hoor die radio weer hartstikke leuke optredens hier en nieuwsgierige zaken. Bijvoorbeeld het iPop Festival, zullen we wijdweidig op vooruit blikken. Mooie muzikanten en een heel soort zoekerballen. Ja, Regina, doe zoekerballen mij nou? Ja, ik ben even naar mijn naam West. Meer net is het dus? Nee, ik ben naar mijn naam West. En ik ga even een zoekenballen krijgen. En dat is een hartstikke leuke bakker. Nou, that's it. En ik ga even Miek. Wat stopt in Hollen? Nou, het is bijna Persken. Ja. Dit is een outfitje. Hè? Ik ben helemaal op zijn paas best. Doe hier is de vlag natuurlijk. Net meer zwaai met die zoekerballen, want dat flikkert hier op een groenhuis. Ja, nou ja, kind skelen. Maar het is wel wat irritant, ja, die aaien. Maar de vlog van de Wieken, daar zit wel een hele pratte iPop in. Ja. Dus, en het wie natuurlijk hartstikke giel. Dus ik denk, Pieter komt ook weer. En we moeten natuurlijk even een goede beurtmaatje, want het is Persken. Dus, zoekenballen, iPop en giel. Ja. Het is al je giel. En Persken aaien en we gaan nog lopen. Nee, we gaan een beetje droge was, dieren. Het is lente. Nou, maar ze even nu delen. Oh ja. Was dat eerst? Nee, straks hebben we begint te smaken. Dus ik ga voordat ik even naar de iPop dames. Stel je hem zelf even voor. Ik ga die zo even een kruk van die op. Ja, nee, best. Ja, hoe is het? Ik wil Lisanne. En doe? Linet. Dat vind ik een beetje jammer, want Pieter is net in geel nou, hè? Nee. Zwart giel is uw logo, hè? Zwart giel is uw logo. Oh, dat is de al nee toch? Ja. Ben je er haast klaar voor of moet er nog een product gebeuren? Nou, we willen krijgen opbouwen, maar we zijn heel lang. Wat maak je mooi bouwen? Ja, tenten natuurlijk, podium. Ja, maar dat hebben wij net niet, hè? Nee. We hebben alleen nog een paar vlagen ophangen en dat... Nou ja, dat maakt er toch echt bij? Ja, dat heeft er ik bij. Ja. Leuk om te binnen. De komende 3 uur wijdweidig omdenken voor de prachtige Friestalige festival, zit ik hem er even bij iPop. Nog kijk even iets illegaals, want je zit een prachtig mooie dozen. En in die dozen het nieuwe album, wat puur en alleen op vinyl maken is, van Audio Adams. Een band die we al vaker te gast horen. Ze gaan een album uit, het heet Tree of wat dan ook. En de 3 heren ben je nog Joert te gast. Welkom. Ja, dankjewel. Oh ja, doe versteers geen vliegen, doe wat, hè? Nou, een beetje half. Beetje half. Ja. Ik zit wat in duidelijk. Hij is de echte Fries. Hij is echt Fries. Nou, ja, kom wel goed, man. Ja, jongens, voor wat het werk is, compliment. Een prachtig album. Beetje back to basic, hier het idee. Ja, dat klopt helemaal. Ja, dat heb je goed gehoord. Ja. Het is terug naar gewoon niet zo groots, maar gewoon puntig. Ja. Inpluggen en gewoon de beuker in gooien. Ja, er staan ook wel wat rustige dingen op. Maar nee, maar qua intentie. Ik bedoel, niet te ingewikkeld doen. Nee, gewoon knallen. Hartstikke mooi, man. Met z'n drieën, krachtig en voorwaarts met dit prachtige album. Hoe hebben jullie het aangepakt in de studio? Ook zo kort mogelijk en zo heftig mogelijk inspelen? Of zijn jullie er vrij lang mee bezig geweest? Nee, dat hebben we echt heel snel gedaan allemaal. Het is gewoon steeds 3 keer alles inspelen en dat is goed. Ja, dus het is heel snel gegaan. Ja. Ik vind het te gek dat hem er binnen, jongens. Dan kijk ik even naar de echte diepvries. Alles goed achter de drum stellen? Ja, dit is best hier. Ja. Welk nummer begin mij? Het is All My Life. Oké. Live in Noorderwien, Audio Adam! Takes some time to see what I've become, but now it's gonna change and break these chains, 'cause once I felt our skin touch, I knew you're my fate. Learn my name, know my name. All my life, I've been wrong to think I wouldn't
storming out, I shake, we're bound together, and the silence makes us take. And where you go and what your ghost may be, no matter how high, I'll help you pay. Learn my name and know my name. All my life, I've been wrong to think I wouldn't need someone like you. Could it be, I'd be done. You say I wanna be someone like you. Learn my name and know my name. All my life, I've been wrong to think I wouldn't need someone like you. Could it be, I'd be done. You say I wanna be someone like you. Audio, Adam, geweldig. De gekke band, albumutus op vinyl. Wol op Spotify trouwens te luisteren, dus dat komt wel goed. Straks praten we en luisteren we nog meer. Brieke Beck mal heel gauw verschrichtig naar hun plug-in. Ze zit me jongen te zeggen, ja, ga maar zitten jongens, ja, ga maar zitten. Dan kan ik mooi even over iPop nog even praten. Brieke Beck is een van de bands die het komende maandje spelen zal, Pieter. De beetje aan Peker West, om wat naam bekend te meiden. Maar hoe zwier of net zwier wie het dit hier om het programmering een beetje rond te krijgen? Nou, dat voelt best wel taai. Ik zit nou zo hier in het bestuur, dus je krijgt op een gegeven moment ook wel wat de connecties horen natuurlijk. Ja. En je hier en daar, bij daar komen we wat zien aan naam en dan ga je er achterom en dan lukt dat altijd wel. Het is een beetje ups en downs, hè? Want je hebt Wolles principe dat net dezelfde naam elke keer op de affiche staan. Klopt. Dan maakt het die soms zelf net makkelijker mee. Nee, klopt. Dan moest wel uiteindelijk zoals dan nu 30 bands putten. Maar dat wil je natuurlijk, want dat zou je om het hier dezelfde line-up hebben. Ja. Dus je ziet elke naai talent. Maar dat nou ja, 2 jaar of voor het hier hebben we zo'n naaie acts op het festival staan. Dus dus juist toch wel dat er steeds weer naaie dingen komen. Ja. Dus dat is altijd wel mooi. Had je enig idee, die Friese taal en de popmuziek? Want het gaat altijd op een del. Hè? Dat ben een heel sleert naaie bands of acts die de Friese taal bebroeken. Wij zitten op dit stuit een beetje. Ben er weer een protte jonge acts die dat doen? Nou ja, juist het nog meer zin bijvoorbeeld dat die voor iemand hun lekker een Fries nummer maken hebben en zo goh ja, en toen hebben ze dat nummer bij u spelen en zo wow, ik wil een hele set bij hem. Nou, ik zei dat is prima, maar je weet de voorwaarden, dat moet in het Fries wezen. En die een hele set in het Fries geschreven, dus dan is juist toch wel het meeste nummer dwaan binnen. Hetzelfde is als de Beatles sessies in het hier bij u, ik op het festival, die hebben alle tekst van de Beatles omzetten in het Fries. Dus de jeugd, of dat binnen jongeren dan, die binnen dan toch mooi dwaan en dat vind ik wel mooi. Te gek dat ze het oppakken. Ja, absoluut. En dat, het festival soort aan het wel, het heeft een grote naam en we binnen een groot festival natuurlijk. We hebben het draaien podia's en voor een Friestalige festival is het natuurlijk super groot. Has Pieter en Blom gestuurd. Dank u wel voor het mooie waar, voor Menje. Ja, zeker. Ik wil lekker een keer, maar de opbouwen zijn een keer in de zinnen. Ja, dat is wel zo, hè? Ja, we meestal hebben Roy en Storm en dus dit is perfect. Dus Piet, bedankt. Die vlaggen, als het goed is, blijven droog. Als het goed is wel. Ja. Dat wordt de bedoeling. Ja, ik kan me voorstellen. Stuks, praten straks verder. iPop dus. Onder oren met Brieke Beck. En wie wel leuk, een collega van mij zei van, oh, ben die weer bij elkaar? Ja, ik zie die ben alweer een tijdje actief. Maar we moeten het nog loeder roppen. Dus wat dat onbelangrijk, mooi dan de binnen in ieder geval. Hoe is het meer? Ik zeg meestal, Brieke Beck is back. Ja, nou mooi toch? Of ik zeg, we zijn weer afgestoft. Nou, zoiets, ja. Ja, iets in de geest. Ja, ik ben blij dat we er weer bij binnen. Even de vraag, zeker het antwoord. Ja. Nou, vorige keer weer we vregen van Dodo Festival. En toen vonden we elkaar zo leuk. Het is inmiddels wat minder natuurlijk. Hè. Nee. Ik wil nooit pijnlijk stil, nee. Nee, maar we hier toen zouden smaak te pakken dat we trogong binnen. En we hebben inmiddels aardig wat optreden al we staan. Dus het is wel hartstikke leuk. Ik in processen met screwen van noemers bezig of eerst maar even lekker spelen? Nee, zeker. Ben ik druk maar dwaande. Ja. We hebben hier... Kom nog. Goed zo. We hebben geen mij?
vieren lang. Briekenbeck, live in Noorderwien. In een wrotzak grut viel ik mijn lied. Verdwien je in een stroom van alles gelijk. Waar weet het antwoord nou? Vragen in mijn holle. Ik vreeg je mij soms af. Misschien wil ik wel te vallen. Want elke dag keert samen weer voorbij. En wer wist dat waarom gestolen werd? Ik ben waar ik is dat fiesta vaak, maar ik sjaan het wat ik ben. Want elke dag gaat zo voorbij. Daarin juist weer uit hier. Ik draai erin naar rondje en kom maar zo chill. Ik zie je altijd vieren laat, maar waarom kan dat nou net hier en nou? Elke dag gaat zo voorbij. Daarin juist weer uit hier. Ik draai erin naar rondje en kom maar zo chill. Ik zie je altijd vieren laat, maar waarom kan dat nou net hier en nou? Bloed dat de gekke band bestaat al heel lang, Briekenbeck. Elze, stel even de band voor, want dit is wel een beetje de definitieve bezetting nou. Weet je, de komende, nou, zolang het je maar vol horen, bij elkaar bloeien. Jazeker, maar we missen Albert nog. Hè? Albert die zit nou thuis, want die had een hernia in de nekken. Dus die Oh jee. in de lappenmand, is jongste lid. En die moest de balans wat brengen hier, maar dat is helaas even voort. Maar we hebben Marius natuurlijk. Marius, hij wel eeuwig. Hè Marius? Nee, ik bedoel het. We hebben bijna een Griese sick. Ja, collega bestoven, hè? Ja. Maar die, Ik stiep je daar, hè? Marius, Gilbert, maar die spelen er weer wel vaker. Ja. Reense Deze. en Jan Roorda daar. Mooi clubje. Ja, hartstikke leuk. Die hernia, dat klinkt vervelend. Ja, die is nog hartstikke jong en een protte les ervan. Maar hij is correct geopereerd, dus we wensen hem het allerbeste. Iets minder headbangen. Ja. Ik kom straks weer bij een bron. Briekenbeck dus, hier van de band die op het iPop Festival staan. Nog een prachtig mooi, wat ik weet ik weg.
klapvis. Kan een van jullie uitleggen wat het voor mij... En ik heb klapvis gegoogeld. Ja, Er komt maar een heel raar beest uit. dat vind je niet. Nee. Wat ik las bij de opnames van jullie nieuwste album, dat jullie bezig zijn geweest met een klapvis. Vertel. Klopt. Ja, de klapvis is een percussie-instrument. En het ziet eruit als een vis met een soort van dingetje eraan. En die trek je naar je toe. En dan hoor je heel langzamerhand hoor je zo... En dat is de klapvis. En die staat op de plaat. Ja, maar dit echt in de oceaan is zo'n opgebold... Sorry? Zo'n opgebolde vis is dat. Dat altijd het idee hebt die kan elk moment uit elkaar knallen. Weet je? Ja, precies. Ik denk, misschien is die opgedroogd en gebruik je die in de studio. Zo, maar. Ja, nee, het was geen echte vis. Nee. De klapvis. En dan heb ik nog twee heiten in de band. Ja, dat klopt, ja. Ja. Wat is dit toch? Robert-Jan en ik, hè? Ja, zeker. Hoe voelt dat om als papa in een rockband te zitten? Verandert er dan iets of niet? Nou, niet heel veel anders, behalve dan het eerste liedje dat we net deden, heb ik geschreven voor mijn dochter. Dus dat verandert dan wel. Dus dat is maar ook het enige rustige liedje wat we op de plaat hebben staan volgens mij. Mag je nog wel steeds laat thuiskomen na een optreden? Ja, absoluut. Ja hoor, ja. Goede afspraken maken is thuis, hè. Maar voor de rest gaat het goed, hoor. Nee, gaat echt goed. Maar grappig jongens, het gevestigde leven om te combineren met rockmuziek, het kan gewoon. Het kan absoluut. Er gebeurt ook heel veel, hè. We kennen wel veel mensen ook met vaders en moeders, overigens. Dus dat kan wel, het valt mee. Jullie zijn al even bezig met de band. Ja, best wel een tijdje al, ja. Ja, volgens mij al nu een jaar of 10 hebben we dit jaar gevierd, hè. Ja. Daar nog een feestje over? Nou, we hebben een feestje gehad met mijn albumpresentatie. En vanavond in de Uduna, hè. Dus dan doen we het even dunnetjes over. Wat gaan jullie doen trouwens in de Uduna? Zoveel mogelijk natuurlijk van het album? Alles van het album. Heel veel oud werk ook. Dus we gaan een uur en een kwartier of zo spelen. Dus wordt heel leuk. Lekker man, lekker spelen. Welke gaan jullie nu doen? Emma Watson heet het nummer. Audio, Adam, live in Noorderwind. Don't say it's easy, 'cause I know nothing is. We say we're aiming high, but we know we're misled. If you want to leave, I say I won't change anything less. Take a big leap, I won't believe this is what I won't get. I just wanna know, am I what? Oh, 'cause you never wanna talk to me. Am I what? If you did, I would never know where to begin. Am I what? If you did, I will probably do it again. Am I what? This dream ain't over, I see everything again. We common people vow this is all we will get. I just wanted to leave, I said I won't change anything less. Take a big leap, I won't believe, still it's what I won't get. I just wanna know, am I what? Oh, 'cause you never wanna talk to me. Am I what? If you did, I would never know where to begin. Am I what? If you did, I would probably do it again. Am I what? Ever been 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 what? I just wanna know. Oh, 'cause you never wanna talk to me. Am I what? If you did, I would never know where to begin. Am I what? If you did, I will probably do it again.
Heerlijke plaats. Gerke Band live hier in de studio. En dan houden ze het over Emma Watson. Wie van de drie is verliefd op Emma Watson? Bij wie? Allemaal een beetje? Allemaal wel een beetje. Ja, wie niet? Ja. En waarom zij speciaal? Nou, we zingen in het nummer zingen we Emma Watt. En het lijkt heel erg op Emma Watson. Ja, zo is dat. Zo gaan die dingen. Precies, zo gaat het, ja. Zijn er nieuwe singles, hè? Dit was de eerste single. Die is in december uitgekomen die we net speelden. Ja. Het liedje die we als eerste speelden was ergens in januari. En nu de nieuwe single gaan we hierna straks spelen. Jullie zijn de studio in geweest met Juriaan Sielken. Ja. Was dat voor jullie belangrijk om met deze producer te werken? Ja, heel erg. Ja, hij is heel erg gespecialiseerd in de echte indie rock dingen. Dus hij heeft heel erg gewerkt bijvoorbeeld samen met Lucas Hamming en Jet Rebel. En die compacte sounds die hij daar heeft neergezet, ja, daar zochten wij ook naar. Dus ja, die samenwerking was snel gevonden. Ja. En was het ook snel geregeld? Of hoe werkt dat met dat soort mensen? Want die hebben druk, hebben volle agendas, denk ik. Ja, dat was inderdaad wel even zoeken naar een goede datum. Maar ja, dat is uiteindelijk gelukt. Ja. En kun je dat ook echt merken, dat zo iemand de studio in komt, dat die een hele andere benadering er heeft dan je er bent gewend, hè? Zeker. Want we zouden eigenlijk, was nog de intentie van ons om met z'n vieren verder te gaan. Ja. Dus met een extra muzikant er nog bij. Maar hij heeft gewoon gezegd, nee, dat gaan we gewoon met z'n drieën doen. Dus This is enough. Ja, precies, dit is genoeg, dus zo is het goed. En uiteindelijk is dat de sound geworden. Ja, dus, ja. Lekker man, lekker. Ik leer nog even zien, dames en heren. Op vinyl, ja, bewuste keuze dus, alleen maar op vinyl. Ja, er was heel veel vraag naar. Ja, dat merk je inderdaad in de muziekscene, bij de optredens waar je komt. CD'tjes vinden mensen leuk, maar men wil liever vinyl hebben. En met de vorige plaat wilden we dat ook. Maar toen 2 weken voordat de persing klaar was, belde de persoon die dat zou doen en die zei, ik doe het niet meer. Die hield ermee op, burn-out, et cetera. Heel vervelend overigens voor hen, maar ook een beetje vervelend voor ons toen. Dus hebben we gezegd, nou dan doen we het in ieder geval bij de derde plaat. Kom op, dan moet het een keer lukken, toch? Waar is hij geperst? Waar is hij geperst? Dat weet jij. Meestal is dat... De record industry. Oké, ja, nee, we hebben trouwens, want we hebben hier in Leeuwarden nu ook een persrij te zitten. In een oud gevangenis, dus bij deze. Ik denk, misschien hebben we ook nog in jouw perslet. Prachtig mooi album, mooi voorkant. Straks praten we nog 4 uur audio hebben de plaats en ze gaan ook nog live spelen. Straks heb meer Brick-Back. Je kan wel een bak koffie hebben, maar eerst even naar het nijste. Het nieuwe libben, modetrends, tips voor in de tuin, de mooiste Mighty's muziek. En kom eens op fantastische prijzen bij Siekje het Spansje. Mighty's wieken bij Omroep Friesland. Omroepfriesland.nl/actie. Ans miste haar kleinzoon. Maar ze zit in een rolstoel, dus kon er niet heen. Dacht ze. Want met de zonnebloemauto lukte het wel. Die stond te huur en haar buurman wilde rijden. Je had dat koppie van haar kleinzoon moeten zien. Kunnen gaan waar je wilt als je in een rolstoel zit? Huur de zonnebloemauto. Al vanaf €40 per dag. Reserveer hem op zonnebloem.nl. Je kunt niet meer lopen, je wordt 's nachts wakker van de pijn. Pijnstillers helpen op een bepaald moment ook niet meer. Toen ben ik bij DC-kliniek gekomen. Heel ontspannen. Het resultaat, dat was heel snel, een paar dagen al. En dan ben je er vanaf. Ik ben eigenlijk pijnvrij. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten voor bijvoorbeeld pijnbehandeling zonder lange wachtlijsten. Kijk op dcklinieken.nl. Nu weekactie bij Aldi. Bijvoorbeeld tulpen, diverse kleuren, per bos van 30 stuks, €4,99. Wie wil dat nou niet? En diverse vrolijke paasboeketten vanaf €4,99. Dat wil toch iedereen? Oh, prachtig! Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met Tweede Paasdag. Natuurlijk, Aldi. Tweede Paasdag meer dan 350 winkels open. Kom nu naar de Health Week van Kruidvat en krijg bij aankoop van €15 aan gezondheidsproducten een elektrische voetvel helemaal gratis. Op is op, dus hop, hop, hop naar Kruidvat. Steeds verrassend, altijd voordelen. met uitzondering van geneesmiddelen. 1 dag per jaar vieren we allemaal hetzelfde feest. 27 april, de Koningsdagtrekking van de Staatsloterij. Koningsdag kan het gebeuren. Met een kroonprijs van 20 jaar lang €250.000 netto per jaar. Hit it, Corrie. Samen, wie wil het nou niet samen? Kijk op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Zo, ZZP'er, is het weer hard ploeteren en zit alles tegen? Nou, dat komt goed uit, want Toyota heeft een dikke meevaller voor je. De ProAce Creator, de bus voor jouw klus. Die rij je al vanaf €19.900 of €222 bijtelling per maand. Dat is een dikke neus naar de Belastingdienst. Maak snel een proefrit en krijg gratis een paar blote mannenklauwen werkhandschoenen.
Kom voor deze en oren mooie aanbiedings naar autobedrijf Strikweda. Jouw Toyota dealer in Dronriep, Ljouwert en Jereveen. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Ja, ze is verder met Noorderwind live. Onder andere dus met Audio Werm. Geweldige band, live hier in de studio. Maar eerst het nice met Dieter Science. Boeren doggen wat ze kunnen om de graaide het droegen maait iets waar terug te helpen. De jonge vogels kunnen maar kwalijk genoeg fretten vinden. Op een stuk boerenlaan boppen Ljouwert Bigeliks zitten 10 vogels. Just je ruut op Zuiderburen, vlak bij de stad, zeg maar. En toch zo'n mooi gebiedje. En dat gaat je goed. In die verhouding heb ik weinig predatie. En dan zal het je toch net gebeuren dat de vogels omkomen van de honger en de dorst. Zwaait erop Veenstra van het Vogelwachtersboom BFVW. De eigenaar van het land is Jos Leners. Hij is druk dwaande om het land te bevloeien met water. De eerste plassen staan er al op. Ja, het land wordt mooi weer nog zo. En ik hoop dat die vogels daar profijt van hebben. Het warme waar liek het om te houden. Want na een week zou de maximumtemperatuur wel boven de 20 graden blijven. Op de tarrit van de N31 bij Ljouwert Noord is Jedde van de middag een auto met een caravan in de Brandvlein. De twee zitten en die konden er op het tijd uitkomen, maar ze konden net voorkomen dat de auto en de caravan voor Slijn uitbanen. Er liep je geen verwoeden te wezen, wel ontstiet er een chaos op de dik terug het skom van de brandwacht. Voor het verkeer betekent het dat bij Ljouwert Noord de N31 net opkist in de richting van Jereveen en Drachten. En uit Dronriepwijk is de aanrit van de N31 bij Ljouwert Noord ook net op. Maar verdriet werd Jedder op het versterren van filmmaker en regisseur Pieter Verhoef. Jedder van de Wieken. Verhoef had een groot oeuvre. Hij maakte films, series en betocht Bigeliks het satirische programma Jiskevet. Hij kwam van de Lemmer. Oud-wethouder Wietse de Haan van de Lemmer vertelt door Pieter Verhoef en het dorp. Het wie een Lemster in Ieren en Sien, denk ik. Hij hier wordt met de Lemmer. Hij is dat binnen. Hij is gewoon naar Amsterdam gong, omdat hij, als zoals naar de Viewtour, het beklemmende van het Lietse dorp, dat er dat ontvluchten wordt. Maar hij is de Lemmer nooit vergeten. Actrice Joke Tjansma is bood ondien terug het versterren van de regisseur Pieter Verhoef. Ze had geregeld met hem geerwerken, onder andere in de film De Dream, dat zien van de haatrol in hier. En van recenter datum de televisieserie Zien van Sellingen. Maar het meest zal ze zien Vreunskip missen. Dat viel nog een beetje raar. Dat er net meer is. Laatje met hem. Oude hoeren met hem. Ja, waar die nou weer mee bezig weer. Altijd belangstelling waar ik dan mee bezig weer. Dus ja, dat is dan wel jammer dat dat er net meer is. De fractie van de FNP in Ljouwert maakt het hem zwaar genoeg de financiële problemen van de muziekvereniging in Weidum. Door de werindeling, maar Ljouwert krijgt de harmonie geen subsidie meer van de gemeente. Er is wel geld uit een speciaal dorpsbudget, maar dat is volle minder als dat de harmonie kregen. De FNP wil nou weten of de gemeente de Weidumer muziekvereniging in de meer te komen kan. En de fractie wil weten of er meer verenigings- en organisaties binnen die in de kniepen gaan binnen als gevolg van de werindeling. Dan het waar. De zinnen er volop bij. Er zit een matige, vrij krachtige Matthäus te winnen. En het is een gratis 8 in het watergebied, rond 21 meer de provincie in. Morgen ek volop zinnen. En dan wordt het 22 graden in het watergebied. Blijft het een beetje frisser. Barbecue-alarm. Wat je ook gaat grillen, roosteren of poffen, ga snel naar Aldi voor alles voor de lekkerste barbecue. Bijvoorbeeld voor de ultieme burger. Sappige tomaat, streaky bacon, frisse sla. En tot en met tweede paasdag 50% korting op verse burgers. Zoals 4 quarter pounders van €3,99 nu voor maar €2. Een Pasen vol barbecue voordeel. Natuurlijk Aldi. Zo, dat is leuk van Social Deal. Ik kan dus vaker gaan genieten en ik hou nog geld over ook. Kom maar op met die etentjes, attractieparken, overnachtingen en... Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Allsafe, mini-opslag geeft ruimte. Psst, ruimtezoeker. Droom je al jaren van een inloopkast? Of van een cave voor je man op zolder? Dat is zo geregeld met Allsafe mini-opslag. Want wij zijn jouw extra kast, zolder of schuur. Wil jij ook iedere dag genieten? Ga dan nu naar socialdeal.nl. Psst, ruimtezoeker. Je krijgt een droomovernachting bij Fletcher Hotels als je nu huurt bij Allsafe. Oh, Sunny D-Day. Oh, Sunny D-Day. Badkamer, het toilet, regendouche of wat closet. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs.
Tot en met tweede paasdag bij Quantum. Alles voor je tuin met voordeel tot wel 40%. Kom voor jouw nieuwe lounge set, tuinstoelen en bloempotten naar de winkel. Of shop op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Nu bij Sani Direct. 40% korting op badkamers plus gratis wandcloset. Omroep Friesland. Noorderwind live. Bij Willem de Vries. En wij gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Noorderwind live dus. Wat Ja, het is Pasen. is er nog maar die aan te gaan? Ja, die had Pieter mij. Ja. Nou, wacht een keer. Nee, ja, er vallen hier nog volle meer op een grond. Dit is net handig. Dames en heren, als je radio ervoor gaat, dan kan je me voorstellen, maar dit mooi waar, dan zit je een dame, helemaal in het geel. Met de peerseikens even een oors, die gingen die net meer verdedigen. Nee, ik ga even creatief bezig geweest, want Afkeninke hier ook al een aai in degen. Ja, dat had mij een hoed, mijn aaien die er dan aanbungel je van de radio. Dus, Je begint er nog met te strooien. En dit zijn chocolade-eitjes en die ben van Pieter, die moest ik even uitdelen. Ja, nou, dom maar even. En je leest nou Peer Begroen. Zo goed, jongens. Goed, kan ik mooi even naar Briekenbeck daar. Helemaal back, dus helemaal terug, wat dat toen belangrijk. Komende maand je iPop. Ja, prachtig festival natuurlijk om daar te staan, neem ik aan. Zeker, ik ben er haast vanaf het begin, denk ik. Biwest, ooit. Hast enig idee, hoe vaak? Stond ik daar al. Ja. En met een aantal keren, wist dat toevallig of niet? Bist u de goed in Marius? 16 zo'n? Ja, 16 zontje een keer, weet ik veel. Heel lang. Maar erg leuk. Vooral de beroemde gehaktbal in de sporthal. Hè. Jan had er die beheerder ik weer. Nou, die gehaktbal. En dat ik flink op onze sites krauw, toen Doeren er nog kwam. Ja. Ik kan er nooit in zien, die zou wel een snaren kapot maken. Maar dan zien we daarachter in een rook, we zaten herringen. Ja, dan heb je Doeren in de buurt, wie is wel. Dus dat is altijd machtig. Dus we missen hem. Dus, nou. Ja, absoluut. Doeren, we best. Hè? Maar goed, iPop is er gelukkig nog als een begrip natuurlijk. Het is toch wel een opmerkelijk festival. Hè? Het bestaat al heel lang. En natuurlijk de Friese taal. Is het leuk voor je om daar weer te staan? Zeker, hebben we heel protte zin in. Ja. Hem de list al klaar, maar er nog hoe vergaderd worden? Nee, dat gaan we wel klaar. Ja. Welke game nooit wel? Joert. Hartstikke mooi. Briekenbeck, live in Noorderwind. Het is krekt als leefde in mijn tijd. Als het gas gewoon het griener kind. Het is krekt als de dij feiten. Want du hast gewoon geen zin. Het is krekt als boppen op een uur steen. En als stier vier om die in een chast. Het is krekt op dan de vraat van de is. En als geen zin om verder te gaan. En te denken om het morgen misschien wel brengen kan. Want joh, het is te mooi, net even stil te staan. Het is krekt als nog gewoon feiten. Dat is er eindelijk straks wel heel draag haast. Het is krekt als alles bij die de lezen. Omdat het joh, het gewoon net past. En te denken om het morgen misschien wel brengen kan. Want joh, het is te mooi, net even stil te staan. Dus ik geef ieder gas.
Ja, we laten hem helemaal uitklinken. Brikback, straks doen ze nog een nummer hier live in de studio. Als ik nog Audio Adam hier en Robin, de zanger, zal ik nog een nummer hier live doen. We gaan eerst even praten over, en ik zeg het steeds fout, dus ik het nog eens een keer goed zeggen. Milo. Ja, zeker, dat is goed. Ik word steeds, nee, dat doe ik net. Dag Sjoerd. Ja, goeie. Een van de Fjouwer bandleden. Ja, klopt. En ze hebben een beetje het klassieke probleem. Dan ben je een hartstikke leuke band, gaat ook hartstikke mooi, krijg je een complimenten, maar meidje leuke noemers. Maar ja, dan komt het op Jill toe. Ja. En dan wil je een album opnemen. Ja, kijk eens Audio Adam. Ja. Ja. En je hebt centen nodig. Wij hebben wat centen nodig. Ik zeg maar even heel simpel. Ja, dat is dik. Ja. En je hebt hier een prachtig filmpje vanuit in door de Statenzaal. Ja, de Statenzaal in Zwolle. Want daar komen wij, of daar leven wij nou, machinaal eigenlijk. En nou, net in die sale, hè? Dat is zo mooi wezen. Oh, dat is bij opstand, hè? Maar dat is een hele mooie sale en wij wilden graag een filmpromotie. Ja. En toen dachten we, doen we dat daar. Ja. Vertel me wat hoe de band. Even de mensen enthousiasmeren. Wat voor soort muziek maakt je? Het is nou pop, rock muziek. Een beetje alternatieve pop, rock. Wij ben hier in Ierlien of zo, West. Ja, ongeveer. Toen weer het meer nog wat songwriter muziek. En dan weer wij de band erachter. Maar dat wordt nou wat steviger. Ja. We hebben een fragmentje kledersteen. Ik zou even naar Dolf. Dolf, je mag even wat van inderdaad het internet draaien. Dan kun je even jaren. Dat is het hard eigenlijk. Dat je het toch al. Milo dus. Waarom en het hoe. En vooral hoe je hem hun stiepje kunnen komt aan. Maar we luisteren eerst even naar een stukje van Milo. Ik heb nog iets fragmentje even van Milo op YouTube en op alle mogelijke manieren is meer van deze band jaren. Maar ja, je bolle meer opnames, meidje. Ja, want dit versje was kreeg jij dus dat komt ik op die plaat. Dus ook al heel aardig. Deze hebben al. Deze is al binnen. Deze is al binnen, ja. Maar nou de oren nog. Ja. En zijn studio is net al te goed kip. Nee. Maar ja, wij hebben geld nodig en daarvoor ben ik hier dan ik. En gaan ze iets moois verzonnen, de crowdfund-actie. Crowdfunding bij Voor de Kunst, die doen dat. En dan kun mensen u steunen. En wij jou dan ik weet wat waarom. Maar er binnen al verschillende bedragen. Je hebt vaak wat in gradaties. Ja, je kan van een 10 ziet dat om €400. Maar, 400.000 maar ik. Maar... Ja, dat is helemaal prima. Ja, dan word ik ineens bandlid worden bij hem. Ja, dat krijg je dan bij. Ja. Willem als 50 bandlid, maar wel 4 ton betalen. Ja. Maar goed, wat is je eindbedrag op Voor de Kunst in ieder geval? Wat is je streven? 5400. Oké. Ja. En that's all in? Dan hebben we echt het hele album clear? Nee, dat is net al. Oh jee. Maar dit is wat we zelf eigenlijk net redden. En de rest dat doen we dan doen we zelf. Ja. Koekacties en zo. Ja. Oké, €5400. Wanneer ben je begonnen met die Voor de Kunstactie? Vorige weekend. Okay. Ja. Hoe lang rint hij nog? Hij rint nog 23 dagen. Oké. Dus spannend. Ja, spannend, ja. Hoe kan mensen hem vinden? Voordekunst.nl, dat natuurlijk weer, dat is de site. Ja. En dan gewoon even simpel Milo, M-I-L-O. Ja, correct. Ja, dan kun je het vinden. Of Milo album, debuutalbum, dan kom je er wel. Okay. Stel je voor, ik door het hoogste bedrag wat denkbaar is. Wat doe je hem dan? Thuisconcerten of zoiets? Of VIP-arrangementen? Dan komen wij thuis spelen. Ja. Of in de tuin, of waar dan ik. Dan komen wij degene thuis spelen. Inclusief alwask. Ja. Ja, en we gaan ik Cocarellion. Oh! Misschien, ja, volgens mij zit dat op
Ja, ik weet net niet eens hoeveel, maar op een bepaald bedrag. En dan komen we maar Fjouwendel en dan gaan we zelf machinaal niet. Milo plate krijg je dan. Ja, dan krijg je Milo plate. En dan was ik weer al. Vegetarisch of zit je me... Nou ja, je bassist is veganistisch. Dat is wel moeilijk. Nou ja, die hadden we dan wel. Jongens, ik ben te gekke band, dan mag ik zijn, kom lekker del. Hey, die 5400, Audio Adam, echt een leuke band. Die zeggen van, we willen de studio in, maar we willen ook een producer bij haar. Heeft datzelfde idee, maar met bepaalde mensen werkje? Of doen we alles zelf? Wij zijn met Guido Albers en Audio Adam, had ik volgens mij Guido werken. It's a small world. Ja, zeker. Ja. En, maar daar nemen wij de hele plaat mee op. Top man. Dolf, kunnen we nog een liedstykje hier letten? En dan kan ik dat hele einde Audio Adam even rennen. Milo op voordekunst.nl. Stiepje ze, het hoeft echt net met hele grote bedragen. Kleine beetjes bij elkaar optelt. Ja toch? We kennen het cliché. Helpt al hier. En waar weet komen ze zo wel bij hem kokkerel. Of net? In ieder geval met die platen komen, bleek je. Zeker. Een keertje in mijn Ruud nog om je te spelen. Ja, dan komen we wel. Ja. Milo, voor de kunst. Succes. Dank u wel. Dit is het nou. Een fragment dus van Milo. Nou, nog een keer, omdat het van het goede doel is, zie je dus Jilt voor de kunst.nl. Milo, stiepje ze in het meidje van het album. Audio Adam is alweer een stukje verder, maar ja, die krijg je kinderbeslag in. We krijgen constateerd. Ja. We weten nou waar dat in zitten hier. Ja, in de plaat. In de plaat. Ja. Hij zit in ieder geval op Spotify, ik wil te beharken. Prachtige voorkant trouwens. Waar had het design die? Ja, een goede vriend van ons, Alexander van der Linden, die is een ontzettend goede designer. En die doet eigenlijk al ons artwork, eigenlijk altijd al. Te gek man. Ja, heel leuk. Goeie gast. Jong Iduna, net stenen, maar daarin succes, maar een te gek voorprogramma trouwens nog. Wat zit er nog meer in ieder geval op de agenda? Wat gaan je er nog? Natuurlijk. Spelen? Ja, veel spelen. Dat weet jij het beste. Oké, ja. Ja, nog een stuk. Ik hoef niet alle data precies. Nee, een stuk of 10 shows staan nog de komende 2 maanden. Wauw. En ja, dat gaat lekker. Ja, Groningen, Simplon, Gigant, Apeldoorn. Het zijn leuke zalen. Zeker. Willem II Den Bosch. Paradiso heb je ook al een keer gestaan, hè? Ja, zeker. Ja. Dat is de tempel, of niet? Ja, dat is super mooi om daar te staan. Ja. Maar het maakt eigenlijk niet heel veel uit waar je staat. Als je maar ergens staat waar de mensen het leuk vinden. En, Ja, sommige zalen hebben het extra. Ik geloof Simplon ooit U2 of de Sex Pistols. Een van de twee. Oké. Je staat op een goed podium. Jongens, welke game doen? Welke ga je spelen? Stay Till The Morning, de nieuwe single. Oh, lekker. Audio Adam, live in Noorderwien. What you wanna be, step forward. What you wanna be, control it. Once you are taking over. What you wanna be, it's all fine. And I just wanna stay till the morning. I just wanna make you calling. What you wanna be lovers. What you wanna be, I wanna be your friend. What you got is working for me. Shit, I just wanna end up like you. I just wanna stay till the morning. I just wanna make you calling. What's it gonna be? What's it gonna be? We will own this game. Wanna be fighting for the lonely. Don't you wanna take things over? I just wanna stay till the morning. I just wanna stay till the morning. Just wanna stay till the morning. I just wanna stay till the morning.
I just wanna stay till the morning. I just wanna make you call me up about you. I just wanna stay till the morning. I just wanna make you call me. Oh, Dio, Adam. Nogmaals, jong in de Duna. Daarna zult er nog op een heel soort orenpodia in Nederland spelen worden. Onder oren Simplon, dus geweldig podium in Grace. Ik let de platen maar eens even zien. Hij is op vinyl uit dus. En wat te bestellen via sites en dat soort dingen. Ja, www.audioadam.nl. Wat wil je nou nog meer? Ja, niks. Gewoon hier nog weer een keer komen. Jongens, dank je bol. Tot de volgende keer. Succes in Uduna. Have a good time. Ja, wordt fantastisch. Uduna ook heel mooi podium trouwens. Hè? Zou bijna vergeten. Het is heel fantastisch. Ben ik absoluut mee eens. Succes met het vaderschap, heren. Ja, die voor mij is wel een jongetje, dus ik had toeleefd, dank u wel. We geven naar Briekenbeck, die spelen dus komende menu op het iPop Festival. Wat een naam, Pieter, hè? Briekenbeck weer houden. Leuk. Ja, ik ben heel blij dat ik de beruchten wil zeggen dat zij weer de live-speling gaan. Ja, dan moet je de telefoon klemmen. Ja. En gelukkig gewoon ze ik weer bij u komen, dus heel erg blij mooi. Hartstikke mooi, man. De bekende hits. En het has al een protte mooie noemers skreun. Dus we daarom belangrijk. Ik blijf dat ze hier van een mikje binnen. Maar is pak nog even een mooie ding, jongen. Dat is een soort akoestische bas, hè? Die mocht ik van René Mulder leren. Dat is een bijzonder aardige kerel. En ik ontdekte dat ik in de gitaarkoffer wat hij leuk vindt. Dus dat zet ik er even bij in, want als bedankje wissel. Ik kan je voorstellen. Ja, hey, super. Je lekker zitten, jongen. Aan alles komt eind. Wie hem had er hier noemen erin? Welke die moet je doen? Sliep net. Nee, dat is weer het. Hartstikke in. Vooral maar dit waar net. Jongens, Briekenbeck, mooi op de binnen. Live in Noorderwien! Ik wil net wieder was stodas. Ik ga die lezen, du lijst staat stil. Wat zit er in die holle? Ik weet het net. Ik weet het net. Ah, waarom zei ze dan die dingen die ik net jaren vol? Waarom draait je zo resten? Ik weet het net, ik weet het net. Sliep net meer bij die, want je praat. Ik niet sliep net meer bij die, want je praat. Ik niet sliep. Bij die te lezen waar ik net meer waarom te jaren was du denkst. Ik wil net wieder was stodast. Ik dwaal het net. Oh, deine kwiet bloed op bij mij. Ja, bist du ille nog van mij. Dream zo van haar of is het fantasie. Ik wil ze wekken. Sliep net meer bij die, want je praat. Ik niet sliep net meer bij die, want je praat. Ik niet sliep. Misschien morgen wel, bestof weer bij mij, misschien morgen wel. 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 Sliep net meer bij die, want je praat. Ik niet sliep net meer bij die, want je praat. Ik niet sliep
te gek. Genieten, Piekenvel, Briekenbeck dus op iPop. En Vermik je dus in de studio. Tot de volgende keer, wat mij onbelangrijk. Tof dat nu weer, dank u wel. Ja, wij vond ik leuk. Mooi feestje. Succes, dank u wel. Briekenbeck dus, iPop. We praten er straks verder over met een aantal vrijwilligers. Met mooie gele iPop shirts. Zo'n haar Pieter. Klaske Verwedijs, kijk Benkamp. Klaske, hoe is het bij jou? Hartstikke goed. Ja. Drok? Drok. Hartstikke drok. Mooi drok. Had je toch leuke ideeën? Maar we straks, wij maken het vooral even nog haar straks. Nou, even hoe de artiesten die het buurt optreden ongeveer even. Super. Dream Projects, klasse dus. We gaan zoekerballen hier nog. Droege was dus nog net helemaal op. Ach, komt wel goed. Door weer live. Dit is Vrede Mickey. We beginnen op Night Nice. Ombouwen. Als ik deze jaar, dan kom ik al helemaal in de stemming. Dat heb ik met deze plaat. Gewoon 4 jaar, dan weet ik het. Het is weer mijn tijd. Deze week is het My Teats Week bij Omroep Friesland. En die hele week zie je wij 10 My Teats platen. Waar krijg je dat gevoel nog van? Van bloeiende bloem. Jongende vogels. Het groene gas. Terrassen die het weer vol zitten. Alles dat weer begint. Stuur dus die My Teats plaat dus naar de Omroep-app of 0620 499 We draaien ze in de Maitietsweken en op Peerskemandi in de Maitiets Top 50 van Ian Onsaizen. Hey, zet hem op, hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op, hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op, hè. Snijn in Bureau de Vries. Pieter Wiebenga, die een protest had door de Tweede Wereldoorlog, die zei hij wie een van de grutten in het verzet. Nou ja, daar ken ik als zoon alleen maar trots op ben. Jacobus Johannes Boomsma uit Sondel wie een verzetsheld. Hij oerlibbe de oorlog net. Je kent beter een heid ha die je net kent ha, maar wij je trots op binnen, dan een heid die je wel kennen, maar wij net trots op werden kennen. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Als je wat je net kennen, dat ken je ik net missen. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op, hè. Ja, wat maakt Profiel de fietsspecialist? Nou, bij aankoop van een nieuwe fiets krijg je een servicepas met een tegoed voor service en onderhoud in de werkplaats van onze winkel. Profiel, de fietsspecialist. Daar mag je meer van verwachten. Voor kinderen met MS is het iedere dag onzeker of ze morgen naar school kunnen. Stichting MS Research geeft ze een toekomst. Ga naar msresearch.nl. Nu tot €200 cashback plus 5 jaar volledige garantie op Gazelle e-bikes met Shimano steps. Profiel, de fietsspecialist. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Katrien Straatman met het NOS Journaal. Theater Orpheus in Apeldoorn moet de jaarlijkse herdenking van het uitroepen van de Molukse staat toestaan, heeft de rechter bepaald. Sinds 2009 wordt in het theater herdacht dat op 25 april 1950 de RMS, de Republiek der Zuid-Molukken, werd opgericht. Eind vorige maand besloot Orpheus de viering dit keer niet toe te staan, omdat de organisatie onvoldoende had gezorgd voor veiligheidsmaatregelen. De gemeente stelde als alternatieve locatie een sporthal voor, maar dat wilde de RMS niet. Orpheus zegt nu dat het een bijna onmogelijke klus is om de bijeenkomst nu in een week alsnog te organiseren. In Amsterdam-Oost is een handgranaat ontdekt aan een brievenbus van een appartementencomplex. De politie heeft omliggende straten uit voorzorg afgesloten. De explosieve opruimingsdienst is aanwezig om het explosief onschadelijk te maken. In Amsterdam worden vaker handgranaten neergelegd bij huizen of bedrijven. Vaak is het bedoeld als dreigmiddel. Een website van de inspectie die wangedrag van bedrijven meldt, heeft volgens onderzoeksbureau SEO nog niets opgeleverd. Dat komt volgens de onderzoekers doordat niemand de site kent en de site ook niet toegankelijk genoeg is. Het idee is dat bedrijven zich beter aan de regels gaan houden wanneer ze het risico lopen met naam en toenaam genoemd te worden, als ze bijvoorbeeld mensen onder het minimumloon betalen of CAO-verplichtingen niet nakomen. In de praktijk zijn bedrijven er niet van onder de indruk dat ze op een zwarte lijst terecht kunnen komen. Kinderen met vuurwerk hebben de grote natuurbrand bij Hilversum vorige week veroorzaakt.
Door de heidebrand ging meer dan 6 hectare natuurgebied in vlammen op. Het treinverkeer bij Hilversum werd vanwege de rook tijdelijk stilgelegd. De 2 daders van 14 en 15 zijn na verhoor door de politie naar huis gestuurd. Het weer, het is zonnig en vrijwel onbewolkt bij 18 graden op de Wadden tot 24 in het zuiden van het land. Ook in het paasweekeinde is het zonnig, droog en warm met 19 tot 25 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus, het tweede oordeel van Noorderwind Live. We hebben hier hartstikke mooie muziek uit hier een zondag wij. We hebben nog volle meer. Berend Riemersma komt nog del. Te volle op te nemen. Gewoon Asus, verder mij Noorderwind Live. Deze weekend Might iets wieken. bij Omroep Friesland. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Thomas menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik jou het jen of door. Ustra gasveld, maar geen drukte. Kom naar Grijdanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot. Ek het Fruileveld in Wommels wordt meend met een meerrobot van Grijdanus. Grijdanuswinsum.nl. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Kom nu naar de Health Week van Kruidvat en krijg bij aankoop van €15 aan gezondheidsproducten een elektrische voetveil helemaal gratis. Op is op, dus hop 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 naar Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. met uitzondering van geneesmiddelen. Mijenoor ben bij Grutskopjes Grijdenvogels. Bisto boer als leeuwenwerker? Denk dan mij het meer om de nesten. Meer rom om nesten hinnen en meer van binnen naar boeten. Sa had de piekjes kans om harm te verskoeljen. Een nijswarger van de vogelwacht kan die helpen. Zoek op grutskopjesgrijdevogels.nl voor meer informatie. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oorlog van Noorderwind Live. Hier mij Asus, lekkere muziek. Hier een zondag rapmuziek. We gaan nog Nederlandstalig. Van alles wat in ieder geval. Maar we blikken ze nou nog eens even muzikaal. En maar beelden waarom op de weken ervoor. Maar horen we dit weer lekkere live muziek vanuit Noorderwind Live. En de beelden, als je de beeld bij haar internet of televisie, natuurlijk de vlog van Regina Bildsma. Terug in de tijd. We drive west through heavy weather in the silence I could drown. And though I said I'm a believer, maybe I was scared to leave. The rain comes beating at my window while the clock hands counting down the time. I sit and wait for it to take you, though you were never really mine. How easily you let go, how easily you let me go, how
autumn creeps in every day. I can't escape this, but I'm still running. Ooh, train wheels carry me away. How easily you let go. How easily you let me go. How easily you let me know you're not coming home. Coming home. And the worst part is coming out. All the fear in me comes pouring out. Try to heal us, but you don't make a sound. And I've been grieving long before you weren't around. How easily you let go. Turn away so you won't see. How easily you let me go. Though you had the best of me, how easily you let me know. I think it's time we let this go. How easily you found it so easy. How easily Applaus voor Rachel Croft. De Engelse dame is nog steeds on tour. Wel leuk trouwens, ja, want die spelen onder andere op De Gediek. En Cecile Griff nog wel eens welkom. Noorderweer Live. Echt ongelooflijk wat je soms in de studio gebeurt. Zeg ik echt bij al mijn ervaring toch wel met de open mond naar te kijken. En echt je complete band. Briekenbeck is opbretsen. Al je nieuwe muzikanten hier werden. Wie haal je het zwet op een kop. En dan kom je hier als Robin Alberts voor de eerste keer. En dan denk je van, wat is hier in godsnaam gewoon wat een chaos, dacht jij? Ja, klopt. Dat is compleet nieuw, zeker. Ja, nou, de meeste mensen kennen het inmiddels een beetje hier, maar dit is jouw doop in het Noorderwien. Meer van chaos, maar je staat er. Ja, het is 5 jaar geleden dat ik voor het laatst in Friesland heb opgetreden. Jeetje. En ik heb geroepen bij heel veel mensen dat ik graag een keer weer Friesland binnen zou willen treden. En nou, mijn lieve vriendin Duke, die komt zelf uit Sneek. Ja. Vorig jaar ontmoet. We kennen elkaar nu een jaar. En ja, zo is dat een beetje zo gelopen. Dat zij dus jou dat berichtje gestuurd en later naar mij toe heeft verwezen. En zo ben ik hier terechtgekomen, Willem. Ja, leuk. Maar ik kreeg een mailtje van Robin wil graag zijn bij die optreden. Toen ik al zoiets van, nou, welkom in de chaos. Dus, maar we survived. Waar kom je vandaan uit Groningen? Hoge Zandstappen, ik ben net verhuisd naar Vauxhall. Ja. Beter, leuker, goedkoper? Ja, zeker. Een mooie wereld daar. Ja, ik heb nou mijn eigen woning, mijn eigen baas gewoond. Ah, perfect man. Op eigen front, dus allereerste keer bij 24, dus ik vond het wel prima. Lekker midlife, zeg maar, zoals we dat noemen. Hartstikke mooi man. Ja, toevallig ook de leeftijd dat ik het huis uitging, dus een goede leeftijd. Robin, hoe lang zing je al? Hoe lang ben je al bezig met het entertainmentvak? Nou, schrik niet, 17 jaar. Jeetje. Ik ben begonnen als koorzanger, doe ik nog steeds. Ik heb zangles gehad van een. Ook met die hoge stemmetjes? Ook heel hoog kan ik zingen en ik kan ook een vrouwenstem heel erg goed. Sopraan ben ik begonnen, ik ben nou bas en in dit circuit, in Nederlandstalig en in het pop en in het, de smartlab en zo kan ik ook alle fases wel een beetje... een echte zanger dus? Qua zang doen, zeg maar. Ja, het is mijn lust in mijn leven. Ja, leuk man. Goed. Nou, goed om je hier in de Noorderwien studio te hebben. Als jij er klaar voor bent... Ja hoor. Mooi. Ja, nee, ik zag je kijken en ik wauw, waar ben ik hier te lonen kwam. Ja, Noorderwien Live. Het is hier Ljouwert van de week hier. Prachtig mooi feest. En Robin Alberts met, hoe heet het nummer?
De nieuwe single heet Samen de Liefde Beleven. Live in Noordwien! Je kwam een tijd geleden in mijn leven. Je was de lieflijkheid van het geven. Jij bent mijn alles, zoals liefde leven geeft. Ik hou van je meid, je bent mijn lief en leed. En zolang ik jou ken, heb ik het leven lief, zo lief. Laten we samen de liefde beleven. Jij hebt mij alle dingen gegeven. De leukste meid, dat ben jij voor mij. Want jouw lach de zonnestralen weer voorbij. Het leven hier met jou kent geen tijd. Met jou ben ik overal op voorbereid. Samen door het vuur, geniet van ieder uur. Voor altijd bij mij. Bij jou voel ik me vrij. En zolang ik jou ken, heb ik het leven lief, zo lief. Laten we samen de liefde beleven. Jij hebt mij alle dingen gegeven. De leukste meid, dat ben jij voor mij. Want jouw lach brengt zonnestralen weer voorbij. De leukste meid, dat ben jij voor mij. Want jouw lach is zonnestralen weer Thank you. Dan kan je soms, je stuurt een mailtje en zegt, ik wil gewoon graag eens in Noorderwien optreden. En als ze nou dan, net altijd, dus ik heb maar eerlijk bij me, ik krijg nogal wat mails binnen, reageer ik van, komt u maar. En dan komt Stallone op Vrede Mickey in een mooi feest. Robin, nieuwe single, hoe lang is die uit inmiddels? Want wij plannen heel vaak heel ver vooruit. Deze single is net een week oud. Hij bestaat al 3 maanden. We zijn 3 maanden met heel veel verschillende mensen hiermee bezig geweest. Omdat het toch wel een ander soort nummer is natuurlijk dan over vriendschap en dat soort zaken. Sta je er wel achter, dat soort dingen kreeg ik wel te horen en zo. Ik zei, tuurlijk sta ik erachter. En we hebben gewoon echt ontzettend veel mensen, gewoon voor de eerste keer meer mensen erbij gehaald. Ook in de vriendenkring, in allemaal artiestenwereld natuurlijk. Hè. Die ook dingen tegemoet kwamen. Ze kregen weer wat terug van mij. Dat soort zaken. Gewoon de fotografie van haar, de cd-ontwerp. Ik heb ook cd's bij me natuurlijk. Nou, deel maar wat uit. Publiek genoeg hier. Ja, zo makkelijk gaat het. Oké. Maar ik zou te zeggen van... ik zou zeggen van, ik dank gewoon al die mensen en zo. En ik hoop dat ik gewoon heel Nederland kan veroveren. Met dit nummer gewoon hetzelfde de hele wereld. Klaar. Tof dat je er was, dankjewel. Geen dag. Tot de volgende keer. Succes ook. Ja, tot de volgende keer. You got a hand, man. You got a deal. Robin Albers, dames en heren. Yo! Ik ga even eerst pak even een affiche op. Want die maak even Driving Back in Time. Maar ik lezen. Rijn Vallinga, intussen een redelijk verste gast bij u. Want die organiseert hartstikke leuke feestjes. In Bolzert. Ja, in Bolzert in de Groene Weide, hè, zoals altijd. Ja, waar is mijn naam? Ik heb metnom, nou eigenlijk moet ik het andersom zeggen, want eigenlijk heeft Lodi mij metnom. Dit is Lodi Fransen van de Traveling Band. Te gek man. Ja. Jaren 70, lekkere muziek. Ja, jaren zo. 6 jaar. Ja.
Ja, maar er zullen meer favorieten zijn, denk ik. Ja, Neil Young, Van Morrison. Ja. Jullie ook nog gezien laatst, of niet? Ik ga naar hem toe. 10 juli ging ik naar hem toe. Ziggo Dome, toch? Ja. Is dat nog leuk, mannen op die leeftijd? Want Bob Dylan had ik altijd met twijfels wat bij. Is Neil Young nog wat te hudgen of net? Hij speelt het maar jonge gasten. Dus daar zit nog wel wat vaart in. Ja, zoon van Willie Nelson. En dan speel je echt die versjes van Crosby, Stills en Young, die dagen ze nog. Ja, en soms dan freakt hij weer op zijn gitaar. No? Maar hij had het nog wel. Hij had het nog wel, ja. Wel een beetje de vraag met dat soort man natuurlijk. Hè. Wat is hier verder maar? Wat we hier kind van? Ja, nee, Asus, daar hebben we het nog wel even over. Maar die feestje. Oh. Ik ga naar affiche. Ik maak een reclame, maatje. Ja, natuurlijk. Wees maar daarheen. Ja, dat weet ik wel. Nou, wij hebben dus aanstaande zondag, paaszondag, hebben wij... we beginnen om 4 uur met de Traveling Band. CCR-muziek dus, logisch. Dat zei hij net al. En we hebben de Cats Aglow. Die hebben hier vorig jaar even in de studio gespeeld. En, dat was te gek trouwens. Dat was helemaal te gek. Maar ik heb ze toch maar weer teruggevraagd om nog maar een keer te komen. En aan de kaartverkoop te zien. Het bleek dat de mensen het leuk vonden. Want ze komen allemaal weer. En natuurlijk ook voor de Traveling Band. Hè. Die muziek leeft, hè? Ja, die oude muziek die komt helemaal terug. Ja, voor mij is het nooit fut geweest, hoor. Alles niet. Ook met mijn auto niet. Hij is wel zien, nou. Ik heb vertel even wat voor auto is dat? Nou, Waar ga ik in Rieden? Daar heeft ze straks voor het programma even in een MGB reden. Een hele mooie rode uit 1976. Wat zei je? Ja, Ede wat rekker is, hè? Nou... Maar toch even vertellen hoe die verkeerd... Dat had ik niet trouwens. Ik ga hem, Dat wou ik net zeggen. Ik had hem keurig netjes tussen de lijntjes zetten. Maar Willem met een stukje reden. En die konden waarschijnlijk de achteruit niet vinden. Dus hij zei, we zetten hem lekker eigenwies dus schuin over het parkeerplek heen. Zit geen technische reglement? Ik denk dit ding met eigen wies op 2 plakken staan. Nou, ze hoort het ook. Zo ruzie met de baas krijgen. Dan meest maar niet een parkeerplak pakken. Maar een machtige auto, man. Je hebt het zantig. Ja, maar ja. Goed. Maar dit was geweldig. Ja, wij binnen onderweg in Bolzert. Ben we nog een spiegel verloren halverwege. En we hadden de gitaren achterop, dus het was even een kwestie van, bliet het allemaal zitten. Maar die had overleefd? Ja, de gitaren hebben het overleefd. De spiegel heeft het ook overleefd, want die hebben we nog van de dik gevraagd. Maar die zetten we de man wel weer op. Maar ja, zo gaat dat. Trouwens, had je hem kijken, mensen van de politie. Laat me alsjeblieft naar huis rijden. Want... We zijn net hoe laat de man aan de huis gaan. We doen steeds aan op te wachten. Om het Friesland is ik net in Ljouwert, ja? Dus in Drachten zitten we gewoon. Oh ja, de nieuwe studio, Studio Drachten. Ja, Studio Drachten dit. Ja. Heren, je moet 2 nummers spelen. Welke? Born on the Bayou. En I Put a Spell on You. Dat altijd welkom, altijd welkom. Live in Noorderbuun! Get you, could get you right now. I can remember the 4th of July, riding to the back of back. I can still hear the hound dog barking, face to God, voodoo left, face to God, voodoo left. Born on a fire. Born on a fire, choo-choo.
Nou, Lodi. Hier is nog wat. Ja, nou is wel wat. Nou kan ik nooit wat onthouden. Maar daar heb ik wat vooruit van. Want ik kreeg laatst een telefoontje. En er was een jongen, een hele goede vriend van mij. Aldert heet hij. En Aldert zei, Rijn, dan moest hij teksten eens een keer onthouden. Nou, ik zei, dat is vandaag makkelijk, want ik hoef niet te zingen. Maar dan zitten we met die rotakkoorden. Dus ik wil Aldert er even bij hebben, want zonder Aldert ken ik het niet. Oh, Aldert is er ik. Weer is Aldert. Ja, ja. Is Aldert ook in de zaal hier? Is Aldert in de studio? Ja. Aldert! Nou, dat bist al. Mijn grootste fan, jongen. Kom er even bij zitten. Hey, Ja. ik denk dat moest er even bij komen, want de laatste aan de telefoon hebben natuurlijk even dat liedje gespeeld voor mij. En Dom moest die tekst voor mij onthouden, want ik kon het niet. Ik denk nou, dat best het nou toch, ik pak die er maar even bij. En dan, met tijd erbij gaat het vast een stuk beter. Dus dan blijft er maar mooi even bij zitten. Ja? Ja. Goed zo. Live in Arnhem! Put a spell on you. Cause you're mine. You better stop the friend that you're doing. I said watch out. I ain't gonna take none of yours fooling around. Ain't gonna take none of yours to put me down. I put a spell on you. Cause you're mine. Well, watch out. Dankjewel. Nou, hoe vond je het? Leuk. Ja, hè? Maar als het maar even opzien, het komt nog op YouTube, het nog herhaald op alle mogelijke manieren. Dus we wisten helemaal 15 minutes of fame, dat leidt Reinier nog wel eens uit wat dat is. Ja. Kom wel goed, dankjewel jongen. Goed, mannen, nog één keer. Komende snijn. Zet alles nog even op een ritje voor u. Aankomende zondag, 1500 uur, de deur open in de Groeneweide in Bolsward. 1600 uur speelt de Traveling Band, CCR. En ongeveer om 6 uur 's avonds begint de Cats Aglow Band. Tot een uur als 8:30, 9 uur. Be there! Dank u wel. Oké, dank je. En we gaan op naar het Nice! Het nieuwe libben, modetrends, tips voor in de tuin, de mooiste Mighty's muziek. En kom eens op fantastische prijzen bij Siekje het Spansje. Mighty's Wieken bij Omroep Friesland. Omroepfriesland.nl/actie. Vrijheid. 5 oorlogsjaren waren we het kwijt. Sinds de bevrijding geven we het door. Van generatie op generatie.
Dat is belangrijk, zeker als je beseft dat niet alle landen deze vrijheid kennen. Samen zijn we verantwoordelijk om vrijheid in stand te houden. Daarom herdenken we op 4 mei de oorlogsslachtoffers. En vieren we op 5 mei dat we in vrijheid leven. Geef vrijheid door. Ga naar 4en5mei.nl. Kom naar de Grutte Peerske Show van Boot Akrum. Wil zo bij en haar vermaaidje op een springkessen, geniet je jo van uw prachtige collectie sloepen. Maar er is vanzelfs nog volle meer watersport en alles onder één dak. Ontjen bij Boot Akrum, de sloepenspecialist. Air Transat weet dat er heel veel redenen zijn om Canada te bezoeken. Een helikoptervlucht boven de Niagara Falls, een wandeling door de Rockies of een ontmoeting met een eland. Canada begint met Air Transat. Vlieg rechtstreeks naar Toronto, Calgary of Vancouver al vanaf €375 retour met de beste vakantie-airline ter wereld van 2018. Boek nu op airtransat.nl. Allinnig tijdens de Peerske Show van Boot Akrum een buiskap bij oorkip van een vaarkleren sloep vergees. Sjoch voor orenacties en openingstijden op bootakrum.nl. Ontjen bij Boot Akrum. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk wel wat te kiezen hebben als ik op zoek ben naar een hypotheek. Nou, kies dan voor SNS. Hey, stem van SNS. Ja, ik weet het. Jullie hebben niet alleen hypotheken van SNS. Inderdaad, bijvoorbeeld ook van Egon, Nationale Nederlanden en voor mensen die duurzamer willen wonen, nu ook een hypotheek van ASN Bank. Wow, jullie hebben steeds meer hypotheken. En niet alleen van SNS. En dus altijd een scherpe rente. Heel normaal. SNS. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando, koken, baden, genieten. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest bij Morgana en ontdek jouw bed ingesteld op jouw eigen lichaamsprofiel. Nu met de unieke 365 dagen Morgana slaapgarantie. Morgana, goed en gezond slapen. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair paasvoordeel. Of kijk op grando.nl. Tot en met tweede paasdag bij Quantum. Alles voor je tuin met voordeel tot wel 40%. Kom voor jouw nieuwe lounge set, tuinstoelen en bloempotten naar de winkel. Of shop op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azestroch, bij Noorderwien op deze vredemiddag. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Saijens. Er is de laatste man voor €100 skiën onrjochten on het grien in de Harkema. Doch blikken uit een inventarisatie van de gemeente Acht-Karspelen. Al een weekend in de omjouwing van sporthal de Vogelkamp Bjemmen sneuvelen. Het zijn trouwens net alleen nog Bjemmen die het beleien matten. De waren door in dat weekend ook auto's vernield. Nou, hier had het vandalisme in de Harkema de gemeente al een paar €1000 kosten. Boeren doggen wat ze kunnen om de graaide vogelpiekjes het droege maaitiets waar terug te helpen. De jonge vogels kunnen maar kwalijk nog fretten vinden. Op een stuk boerenland boven het Bigeliks zit het ziental vogels. Just hier uit op Zuiderburen, vlak bij de stad, zeg maar. En toch zo'n mooi gebiedje. En dat gaat je goed. In die verhouding heb ik weinig predatie. En dan zal het je toch net gebeuren dat de vogels omkomen van de honger en de dorst. Rob Veenstra wie dat van het vogelwachtboen BFVW. De eigenaar van het loon is Jos Lenes. Hij is er ook dwaande om het loon te bevloeien met water. En de eerste plassen die staan er al op. Ja, het land wordt mooi weer nog zo. En ik hoop dat die vogels daar profijt van hebben. Het warme waar liep het om te houden. Om te na weken zo de maximumtemperatuur boven de 20 graden bleven. Op de tarrit van de N31 bij Ljouwert Noord is eerder van de middag een auto met een caravan in de brand vliegen. Dat waren inzittenden en die konden er op het tijd uitkomen, maar ze konden net voorkomen dat de auto en de caravan volslijn uitbanen. De brand op het dik zwaar het voor oorlast waar het orenverkeer bij Ljouwert Noord binnen 2 op- en aanritten aansletten. Maar verdriet wordt reageren op het versterren van filmmaker en regisseur Pieter Verhoef jender van de Wieken. Verhoef had een grut oeuvre. Hij maakte films, series en betocht ook het satirische programma Jiskevet. Hij kwam van de Lemmer. Oud-wethouder Wietse de Haan van de Lemmer vertelt hoe Pieter Verhoef en het warp. Het wie een lemster in Ieren en Sien, denk ik. Hij hier wordt met de Lemmer, hij is dat binnen. Hij is gewoon naar Amsterdam gong, omdat hij, als zoals naar de Viewtour, het beklemmende van het Lietse dorp, dat ontvluchten wordt. Maar hij is de Lemmer nooit vergeten.
Actrice Joke Tjalsma is ook bot on die terug het versterren van regisseur en freun Pieter Verhoef. Ze had geregeld met hem gewerken, onder andere in de film De Dream, dat ze een van de haatrollen in hier. Maar ook in de televisieserie voor Benjan Sien van Sellingen. Maar het meest zal ze zijn vreunskip missen. Dat vind nog een beetje raar. Dat er net meer is. Laatje maaien. Oude hoeren maaien. Ja, waar die nou weer mee bezig weer. Altijd belangstelling waar ik dan mee bezig ben. Dus ja, dat is dan wel jammer. Dat er net meer is. Dan het waar. De zinnen er volop bij. Er zit een matige ontvrij krachtige noordeerste wind. En het is een graad als 18 in het waardgebied. Rond 21 meter provincie in. Morgen ook volop zinnen en 22 graden in het waardgebied is een beetje frisser. Maar de eerste dagen in de zinnen er ook weer volop bij. En luidt de temperatuur boven de 20 graden. Hegosteen Hommerts, bij Snits. Vajotun, Stritten, maar ook voor Gevelstien. Hegosteen, heel goed. Hegosteen Hommerts bij Snits is twadde peeskerij Iepen. Heeft u een blaasprobleem, zoals verlies van urine of niet kunnen plassen en moet u katheteriseren? Coloplast biedt diverse oplossingen die uw leven een stuk aangenamer maken. Bekijk de oplossingen op blaasoplossing.nl. Oh, Sunny direct. Oh, Sunny direct. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sunny direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Laat een blaasprobleem niet uw leven bepalen. Blaasoplossing.nl. Nu bij Sani Direct. 40% korting op badkamers plus gratis wandcloset. Voor al uw tuin- en perkplanten. Tuincentrum Bontebok.nl. De prijsbreker. Omroep Friesland. Noorderwierlijn. Bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren. Het is lekker chaotisch hier met suikerbollen, peerskaaien en ik doe het maar weer eens even achter de bar. Praten straks even met Klaske, want Klaske verder had ik alles weer te krijgen met Sjoerd. En zijn die zullen Sjoerd optreden. En dat is dan weer Aas, een mooi berichtje om je te vertellen. Wat zal je doen zullen met Dream Project. Sarah Smith komt zij meestal met ons zetten. Die komt weer om trouwens naar Friesland. Hoe is het? Best. Mooi? Ja. Is het bij de hype op klikken chaotisch hier of niet? Nou, wij staan achter de bar, dus wij hebben altijd aardig, wij hebben goed draaien altijd. Dus Welke bar moet je bestaan? in de tongentinten. Oké. Ja. Oh, dat is echt taapje dus. Ja, gezellig. Opzitten. Opzitten, ja. Hoe lang ben je al met de tarierings? Of leidt dat vooral bij het bestuur en de organisatie? En je komt bij de vlaggen en dat soort dingen de eerste dagen wel even del? Ja, zo gaat het eigenlijk. Ja. En wat maakt de hype op zo leuk? Ja, de muziek natuurlijk. Het is gewoon gezellig. En het zweerken natuurlijk. Ja, het zweerken, ja. En ook mooi waar, dus helemaal goed. En het leuke is dat echt jonge mensen dat festival nog steeds weten te vinden. Ja, gelukkig al, ja. Dat is wel de bedoeling natuurlijk. Hoe gaat dat onderling dan? Gewoon voor het feest en meestal vindt het gezellig? Ik denk het wel. Ik denk dat de mond-op-mond reclame toch wel... ja. Nou ja, wij komen dan zelf ook naar Land, dus van jongs al rond komen wij er altijd al wel. Hype op de mast heen, hè? Ja, tuurlijk. T-shirts bijkomen. Ja, wel de bedoeling. Heb je nog favoriete Friese bands die hem leuk vinden? Of acts, of zangers, of zangeressen? Of waar wil je hem wel zien? Nou, wij krijgen er net zo volle van man. Nee, daarom. Dus nee, wij houden hier er net zo volle van man kregen. Nee, we zijn meer druk dwaande achter de baan. Ja, goed, we treffen je maar aan weg. Je leest al je boekjes trouwens, al je kaartjes. En nog helemaal even nu is nog. Ja, we hebben stapels. Nou, je zit al je publiek hier. Ja, gewoon reclamemeidje, toch? Goed. Waar is hij? Want ik zie je Tim Douwsma, die zoe je wijzen. En Tim had een nieuwe single uit. Er is maar hier een programma bij Sankt Grote Kerel. Verdwijnen kind, dat is Noorderweer Live. Alles verdwijnt hier in het zwarte gat. Zoek ze. Had ze kijkt op een fotoset. Ik denk dat het hard wordt voor Noorderweer. Tim, hoe is het met jou? Heel goed, Willem. Hoe is het met je? Ja, best ja. Het drok. Lekker waar, lente. Dus goed gevoel, goed gevoel. Friesland, de single, is Uitwest en er komt snel mijn twaalf uit. Ja, best wel druk, joh. Ja, we hebben een beetje bezig blowen. Hè. En Friesland die werd hartstikke goed oppakt en die kreeg zelf volle mooie reacties. Maar hier wel weer het gevoel van, oké, word ik wel wat waan voor het variegevoel. En we zitten nu nog een beetje in de laatste maand, sinds maar qua televisie denk ik nog. Aan is dan al je zomerstop. Dus ik dacht, nou ja, wie is wat, hij leidt ook kleer en we hebben hem even opnieuw oppoetst.
En daar ridder. En de eerste reacties zijn echt super, dus dat is echt dat is geweldig. Hoe je dit met dit noemer gaan? Schreeuwt zelf mij, dus mij onder tekst of juist net? Ja, ik word normaal gesproken met deze lei al op de plank. Deze lei al een teacher op de plank. En eigenlijk weer meer in een soort van een meeting dat we met elkaar hingen van hey, ik had dit versje al lezen. Wat vind je ervan? En dat eigenlijk iedereen zei, ja, maar dit is gewoon, dit maar we uitbrengen, maar we naar oppoetsen. Dus we naar de studio in West. En daar in één keer weer. En ja, dan brengt ze hem uit en de eerste reacties binnen geweldig. Dus ik vind het een lekker might iets noemer. Wat dat betreft past het perfect bij het waar van dit weekend. Dat is echt een hele goede timing natuurlijk. Lekker vlot, een beetje uptempo noemen. Ja, het is gewoon echt een lekker lenteplaatsje. En het is gewoon lekker in het gehoor. En het is gewoon vrolijk. En de meesten krijgen meteen zin aan in de simmer, in het varien. Dus het waar zit helemaal mee, Willem. Je bent een man met volle agenda's. Wat dit moment even de zangcarrière boven alles? Of had er nog presentatiedingen? Ja, er speelt eigenlijk wel van alles. Ja. Ik ben bezig zelfs met mijn boek. En dat komt letterlijk hier nog. Boek? Ja, een boek aan het schrijven. Dat is wel heel mooi. Ik ben een boek aan het schrijven om mijn ervaringen als band van gescheiden ouders. En echt voor band. Ik word het al heel graag. Ik ben ooit een keer een interview die hem samen met Mem. Dan kreeg ik zoveel reacties op. En ik dacht, ik word daar wel iets mee doen. Dus dat ben ik aan het doen. Dus dat is hartstikke clear. Heftig ligt het mij. Ja, dat is ik wel pittig. Mijn best weten omdat al even te scrollen. Nou ja, maar ze jeugdig weer omhalen. En dat gaat natuurlijk net altijd door de leuke dingen. Nee, dus het is soms ook wat therapeutisch, maar het is wel vooral geweldig. Maar vooral zeker door de muziek. En dan lees al hier leuke nieuwe dingen clear. En genoeg goede dingen. Genoeg. Ja. En Prodi Frieslandse werk, hè? Ik? Ja, zeker. Ja, nee, ja. Een mooie wereld hier, hè? Nee, maar dat... ik moest even... Nee, maar dat wist ik al. Mijn bril valt vanavond. Er gewoon van nou, ik zo. Dat wist ik natuurlijk. Ik moet een keer best, op de sub en dat soort dingen. Ja, precies, ja. Ja, deze keer rollenprogramma. Hij had verkeerd met een prachtig mooie vrouw, dames en heren. En ik had vrienden hier, moest ik wie ik simmerverslag houden. En toen had ik mij gewoon suppen best. Ja, ik ging op een burger natuurlijk. Ja, weet je nog eens oefenen? Geef nog een keer. Ik moet een beetje oefenen. Dus. Goed, jongen. Hey, de studio is voor jou, de nieuwe single. Ja, pak even de microfoon, zo ik zeggen. En ik vind het ontzettend leuk om die, naar zo vol hier, de eerste keer Noorderwind. Dat is alweer een tijd. Ja, we beginnen. Even een Noordmond tegen helemaal in. Dit is Tim Douwsma! Dankjewel. Yo! Het is lekker waar. Here we go. Jij gaat met me mee. Het geeft niet wat je zegt, het zijn de klanken van je stem. Waar ik mezelf in heb verloren. Ik neem jou zoals je bent, zoals iedereen jou kent. Stapel verliefd als nooit tevoren. Dit kan niet meer stuk. Wat heb ik toch geluk. Here we go! Oh, in mijn dromen vlieg ik met je naar een eiland in de zon. Verleid je met mijn ogen, zoals het toen begon. Er gaat een wereld voor me open, de zon zakt in de zee. Ik ga samen met je lopen, en jij gaat met me mee. Ik was niet eens op zoek, ik stond met vrienden in de kroeg. Maar toen kwam jij ineens voorbij. Toen ik in je ogen keek, dacht ik dat je mij ontweek. Maar gelukkig kwam jij steeds dichterbij. En jij zei, dit kan niet meer stuk. Wat heb ik toch geluk. Here we go! Oh, in mijn dromen vlieg ik met je naar een eiland in de zon. Verleid je met mijn ogen, zoals het toen begon. Er gaat een wereld voor me open, de zon zakt in de zee. Ik ga samen met je lopen. Kom eens in, baby. Oh ja. Soms zit ik hier alleen met 1000 woorden in mijn hoofd. En ben ik bang voor wat er komen gaat. Maar dan zeg je het is goed en dat het nooit meer dooft. Ga maar slapen nu. Mr. Kleervoort, ik krijg hem al een beetje. Yo! Oh, in mijn dromen vlieg ik met je naar een eiland in de zon. Verleid je met mijn ogen, zoals het toen begon. Er gaat een wereld voor me open, de zon zakt in de zee. Ik ga samen met je lopen, en jij gaat met me mee. Yo! Oh, in mijn dromen vlieg ik met je naar een eiland in de zon. Verleid je met mijn ogen, zoals het toen begon. De zon zakt in de zee. Ik ga samen met je lopen, en jij gaat met me mee. Oh, ik ga
ga samen met je lopen. En jij, oh jij gaat met me mee. Mee. Tegen tank. Dankjewel. Goed hier, hè? Hartstikke goed waarom dit in het Fries te doen nog steeds. De Nederlandse markt is toch wat groter? Maar op deze maar. Door deze maar. Het is sowieso natuurlijk, daar ben we plan voor. Ik wil weer voor nieuwe versies, ik wil weer in het Fries, misschien wel in Nederlands Fries, je weet het net. Maar eerst is en als je verder Willem. Ah, leuk man. Hè? Hoop promo de komende avond. Hoop promo, de volgende week komt de televisie, de 5 uur show en dat soort dingen. Maar we horen we in en de shownieuws en RTL Boulevard. Maar we moeten toch vandaag hier beginnen, Joet. Bij Willem, dus ik word er hartstikke blij mee. Ja, mooi man. Ik volg die al die hele carrière. Leuk, dat is de best. Succes. Hij is van nood te downloaden. Downloaden, streamen, Spotify, op. Volgende week komt de clip ik uit, dat soort dingen. Dus we blowen er ook in, Willem. Wat ben je plan met Peerske? Werk je of een beetje vrije tijd dan? Ik denk een beetje super. Nee, maar mooi Janne maakt naar Maasluis en Rotterdam. Dus dat ben aardig een wat... Ja, maar wat doet u dat soort optredens? Hier en daar, dus misschien ik meer erop een Jan. Hoe zit het dan? Nee, mooi is dan eerst naar Maasluis, Rotterdam en nog naar Beest bij Eindhoven. En volgende week is de Grenze, Breda, Veenendaal, Maarsen met Koningsdijk, dat soort dingen. Nee, in de optredens daar krijgen we hartstikke volle reacties op. Dat het hartstikke leuk is. Als volle chauffeur hoop ik? Jazeker, ja, gelukkig wel. En daar maak ik niet ik van. Echt het optreden, echt het entertainen, mijn meesten van meidje. Ja, dat vind ik eigenlijk het allerleukste. En die agenda die stroomt lekker vol. Hou vol, jongen. Dankjewel. Single is het. Hij had het druk en pro-optredens dus. Ik nodig bij de heren uit. Ik ken wel broers wijzen van Tim. Zoek haar steeds wel jongens, ik ga lekker staan. Tim in het Fries, dat maken we nog eens een keer op iPod, Pieter. Ja, Tim hier natuurlijk al een mooi nummer in het Fries. Ik ga hier net al eens wat bezocht, maar even je nummer is gewoon heel... Nee, dat kunnen we, maar ze het wel heel vaak herhalen. Hè? Een heel groot album komen, dan kinderen gewoon komen van dit. Top! Nou ja, dat was ik al zei. Dus er zijn heel veel acts die het ding wel omzetten in het Fries. De Beatles nou bijvoorbeeld dit keer. En dit soort jongens, ja, in je nummer is te weinig, dat snap ik wel. Maar daar zit wel wat iepeningen soms, hè? Ja, tuurlijk. En als zulke man, als Tim dat oppakt niet, en dan is dat natuurlijk, als naam voor u is dat natuurlijk ook heel mooi. Als dat Tim op een iPod zet. Nou ja, en is het net belangrijk dat dit soort jongens ik Fries praten, bijvoorbeeld bij een omroep, hè? Ja, absoluut, vind ik wel. Die taal moet bestaan blijven. Leekse. Hoe maak ik oors, vlok en skellen. Hoor maar op. Nou goed. Ja, het kan niet Leeuwarders. Bist nou Patrick een Leeuwarder? Een echte Leeuwarder? Ja, bist u een echte Leeuwarder? Ja, ik ben geboren in Leeuwarden, MCL Noord. Dan ben je toch echt een Leeuwarder? Ja, tuurlijk. Ja, daar staan we nou. Ja, wat zou je? En Nijsje zit, Reptiel en Raptiel. Ik ken beide zitten natuurlijk. Mag allebei. Waar komst toe bij? Gewoon lekker uit Franeker. Ja, een Franse tur, ja. Hoe zeg je dat? Dat bekt net zoals een Leeuwarder. Ja, nee, of een Warpiek of zo. Oeh ja, dat is voor jou. Hey, je bent hier net samen en ik vind het heel leuk dat toen mij Patrick hier hoort best. Ja. Hoe lang is die samenwerking van je al bezig? Nou, op een gegeven moment in het begin bij Rise Up mocht ik een keer optreden. Dat was echt mijn eerste optreden. En toen heb ik bij hem pizza gegeten. En toen hebben we altijd wel wat contact gehouden. En nu hebben we samen ook een liedje op de nieuwe EP. Ja. Voelt goed. Nou, dat is echt heel bijzonder. Ja. Daarom best direct, want er komt een feestje, jongen. De EP komt uit, hè? Ja, de EP die komt 3 mei uit. Ja. En 4 mei is de release party in de Neushoorn. Dus ik ben druk in de promo. Ik heb zelfs stickers, Willem. Ik heb alles. Wat sticker aan! Wil je zo'n sticker? Ja, ik wil sticker aan. Ja, je plakt hem altijd op je. Ja. Oh, een hele grutten. Ja, het zijn ook nog hele vette stickers, hè Willem? Ken je deze wel? Nou, ik ben sinds kwart bril dragend, maar Raptiel, zit hierop? Raptiel, ja. Heb je Spotify? Ja, ik heb Spotify. Dan kan je gewoon... Met Spotify-app kan je deze stickers scannen en dan kom je gelijk op de artiestenpagina van Reptiel. Dat is gewoon uniek. Een soort Nijerwetse QR-code. Precies. Jeetje, ben ik helemaal bij. Ja, je bent helemaal bij. Dus zo is de eerste 3 mei komen, maar gelukkig ik Joert en Gotje. En ik denk, kom wat jij, want dan kist even een reclamemeidje van die feestje. Wat kist waar nou met de release? Dan gaan we alle nummers van een nieuwe EP doen. Logisch. Ja. We krijgen ook gasten. Patrick komt ook. Koe, die komt hier ook wel eens. Ja. En een zangeres erbij. En het wordt gewoon echt een feestje. Het wordt echt heel gezellig. Je waren nog schapeloos reclame voor meidje. Wat is je eerste nummer? Kaders. Okay. Live in Orde Raptiel! Yes. Hey. Dankjewel. Reptiel. Hey, nou wat kom je nu weer zeggen? Alles wat je nodig hebt, dan moet je mij nu bellen. En als het niet waarde heeft, dan kan je weer vertrekken. Want voor jou zijn het waterbokken wel 100 plekken. Ben begonnen in de shit om nu door te zetten. Jullie voor me kringen om me heen gebruiken onderzetten. Jouw mannen zijn geen DHL, maar zijn wel op pakketten. Ze kunnen beter op hun eigen bek gaan letten, want ze steken als je niet kijkt. En ze faken
drijf. Niet blijft. Ik word gek als ik niet schrijf. Ik heb geen Rolex om mijn pols, maar ik weet het is mijn tijd. Maar wat is nu de status? Ja, we blijven even leven zonder vaders. En ik stop pas als mijn leven klaar is. Je kan de foto nemen, maar we leven niet in kaders. Hey, maar wat is nu de status? Ja, we blijven even leven zonder vaders. En ik stop pas als mijn leven klaar is. Je kan de foto nemen, maar we leven niet in kaders. Kleine dansjes, niet te veel. Vaart met ons mee. Hey, hey, Reptiel. Terug bij af. Yeah, yeah, yeah. Kaders. Yeah, yeah. Maar opeens word ik nergens meer voor gekozen. Ik ben niet te oud, maar die jeugd neemt het over. En die gekke flowen en de teksten, niemand die kan checken en kan horen. Man, dat is nu de mode. Ik snap dat de jeugd moet inspireren. Maar doe je dat met echt zijn of door te imiteren? Ze zijn amper naar school geweest, dus ze moeten nog van leren. Maar ik word later meester, dus kom je maar bekeren. Ik ben eerlijk, ze hebben meer streams dan ik ooit zou kunnen hebben. Maar wat is essentieel, man? De streams of het rappen? Dat je kan flowen of te tappen, never. Jullie zijn de schapen en ik ben de herder, wow! Maar wat is nu de status? Ja, we blijven even leven zonder vaders. En ik stop pas als mijn leven klaar is. Je kan de foto nemen, maar we leven niet in kaders. Hey, maar wat is nu de status? Ja, we blijven even leven zonder vaders. En ik stop pas als mijn leven klaar is. Je kan de foto nemen, maar we leven niet in kaders. Go, ja! Hey, kleine dansjes, niet te veel. Vaart met ons mee. Vaart. Zeg het. Maar misschien word ik te oud voor die shit. Meer focus op school, minder dit. Maar ik wilde al succes vanaf kind. Dus je kan niet zeggen dat mijn poging waardeloos is. Nee. Yeah, want ik zal nooit stoppen en ik zal dan maar niet droppen. Al zullen mijn projecten floppen, hou mijn hoofd erbij. Want ik ben alweer op koppen. Ik kan niet undercover, maar dat is nu de over. Muziek is leven en ik de lower. Maar wat is nu de status? Ja, we blijven even leven zonder vaders. En ik stop pas als mijn leven klaar is. Je kan de foto nemen, maar we leven niet in kaders. Maar wat is nu de status? Ja, we blijven even leven zonder vaders. En ik stop pas als mijn leven klaar is. Je kan de foto nemen, maar we leven niet in kaders. Hey! Publiek, handen in de lucht, even een klein beetje. Ja, dat wil niet. Beetje bewegen op de vrijdagmiddag. Noorderwind live. Reptiel. Terug bij af. Nog steeds verder. Let's go, let's go. Wow. Gaan we dansen. Yes, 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 yes. Dat was hem. Yo, geweldig. Reptiel of Reptiel, ze Fries, ze zijn rapper nou. Ja, en Patrick Hassenvlug. Ja, man. Maar die prachtige achternaam vind ik altijd nog. En dat van een mooie liefhebber. Hey, terug bij af. EP, Trijmaat, presentatie. Wat is dit voor plaat? Wat voor verhaal was het vertellen? Nou, ik heb een tijdje... Ik had zeg maar een relatie en we gingen samenwonen. En op een gegeven moment moest ik weer terug bij mijn ouders. Ja. Oh. Ja, oh. En ik ging mijn baan weer oppakken in Franeker. En alles ging weer terug hoe het was. Back to basic, echt letterlijk. Daarom dacht ik bij mezelf, ja, het is terug bij af. Het is best wel een plaat. Nou, het is best wel emotioneel beladen. Zo wil ik het even mooi noemen. Want het is best wel, ja... Er zijn wat moeilijke periodes geweest en dat heb ik allemaal in mijn muziek gestopt. En dat gooi ik nu eruit. En dan als het 4 mei de release party is geweest, sluit ik die periode af. En dan gaan we weer verder. Ja, mij de muziek natuurlijk, want die gooi je net voor, toch? Nee, nooit een keer. Nooit een keer. Welke nummer ga je nu doen? Voelt goed en doe ik samen met Patrick. En ja, dat is echt een van mijn favorieten is dat. Is het een remix of niet? Ja, want ik heb hem al eens eerder hier gedaan. Toen was er hier iemand op de piano, die kon mooi spelen. En nu hebben we een pianoversie en dat is echt heel bijzonder. Ik ben er heel trots op. Ik zeg de aankondiging op Facebook. De speciale remix dus van Reptiel! Ja. Terug bij af, 4 mei in de Neushoorn. Iedereen is welkom die dit hoort. En het wordt gezellig. Komt-ie. Ja. Van een beetje boos naar een beetje blij. Van tijd over naar tijd voorbij. En alles gaat goed. En alles gaat beter als ik naar mijn eigen leven kijk. En ik vaar op de wave zonder dat ik overdrijf. En ik zit in het koopschip, geen verleden tijd. Ik heb mijn pet niet op, die ben ik alweer kwijt. En ik ben nog nooit zo arm geweest, maar ik voel me rij. Dansen in de regen, maar niets of niemand houdt de druppels tegen. En dat voelt goed, nee, ja dat voelt goed. En de
mooie meisje daten. Ik was haar naam alweer vergeten. Maar het voelt goed. Hey, voelt goed. En één ding moet je weten. Niets of niemand houdt je tegen. En dat voelt goed. Ja, dat voelt goed. En je eigen mening tel. Heb vertrouwen in jezelf. Maar dat voelt goed. Ja, dat voelt goed. E.T. Hey, de wereld zegt dat ik pas van een ander houden kan als ik van mezelf hou. Kleine energieën waarop ik nu verder bouw. Kijk mezelf aan in de spiegel, schreeuw wat wil je nou? Ik wil niet vastzitten in de kou. Het meest belangrijke dat ik op mezelf vertrouw. Kijk, mijn leven verder van goed. Bloed, zweet en tranen, drip in de boot. Omgaan met verlies waar je zelf niet voor kiest. Dagen ijskoud, wie houdt me warm als ik bevries? Ik heb de keus om het beste te pakken. Momenten van actie in plaats van jonkers klappen. Mezelf opgebouwd als ik neer werd gehaald. Respecteer het proces wanneer ik weer had gefaald. Geef mezelf deze zegen, voelt goed. Zie de warmte van het leven, ga de zon tegemoet. Dansen in de regen, maar niets of niemand houdt de druppels tegen. Maar het voelt goed, ja dat voelt goed. En een mooie meisje daten, ey, maar ben haar naam alweer vergeten, ey. En dat voelt goed, ey, ja dat voelt goed. En één ding moet je weten, ey, niets of niemand houdt je tegen, ey. Maar dat voelt goed, en dat voelt goed. En je eigen mening telt, heb vertrouwen in jezelf, ey. Maar dat voelt goed, mensen, ja dat voelt goed. Flinke, lieve jongen. Dankjewel. Bedankt. Fantastisch. Piekenvel. Goosebumps. Kippenvel, jongens. Patrick, dankjewel. Tot de volgende keer. In welke vorm en welke samenstelling dan ook? Ja, zeker. Ik hoop nog heel veel andere jongens hier mee te nemen ook. En ik ben ook dankbaar met Reptiel dat hij mij op deze EP heeft gezet. Terug bij af, 4 mei in Neushoorn sowieso. Super. Even, hoe laat, waar, het wordt al een beetje neer, maar maak je nog even reclame voor de presentatie? 4 mei in de Neushoorn. Inloop is van 8:30 tot 9. Daarna, het is ongeveer tot 11 uur, dus je kunt daarna nog alle kanten op die je wil. Maar ja, het wordt heel gezellig en heel bijzonder. Tot de volgende keer. Dankjewel. Succes jongens. Dankjewel. Mooi. We praten straks wel in een piepvol. Want we gaan hier Eduard Rekker, de Friese vlogger, maar Min Sin, Bad Moon, hoe best je hier? Ja, ik ben hier nu als de Friese vlogger. Ja, oké. Meestal even spelen. Oh, maar ik kan je spelen? Ja, na trein praten we even verder, want dit is een programma dat altijd haast had. Ik ga het trouwen. Ik mag ook een gitaar pakken. Ja, meestal even spelen. Pak maar even de camera maar even voor, dacht ik. Dat haast met die bloggers en vloggers. Ja, nou, de gitaar even pakken. Ach ja, doe maar even een homosworst. Ja. Ja, ik denk dat we geen hele partij houden. Nee, straks. Je hebt de partij hier. Daar is dit Noordwien net bekend om. Live Noordwien, mensen! Doe jou smeer in hand en ik ken het nog net leeuwen. Dat ik die op helje mocht en te jaren voortstowen. De wind waait terug dien hier. De zinnen brandt, ik viel me oh zo goed. We vliegen de roer. Jou met in hand, de simmer is net voorbij. Jou mee een tuut, want de simmer is net voorbij. Je mij en ik doch alles voor die. Klit in het keer, de simmer is net voorbij. Mijn eigen geen dicht en ik dream over een mooi strand. Een strakke blauwe lucht, dit wil me nog net doen. Ik lees hier in het zon. Doe dicht bij mij, denk dat het eeuwig
duurt, want de simmer is net voorbij. Je mij en ik doch alles wat die. Glit die net geen, de simmer is net voorbij. Jou met die hoorn, de simmer is net voorbij. Jou met een tuut, want de simmer is net voorbij. Je mij en ik toch alles wat die. Glit die net keer, de simmer is net voorbij. En wat rekken, straks praten we een piepvol. Hij zal op het iPop Festival spelen, daar zal ik nog goed praten. Genoeg te doen nog, maar eerst Night Nice. 2-0, de winst is binnen. Tijd om de kantine op te ziekje. Noffelijk even nice zitten, met een team. Flesje drinken erbij en wat lekkers om te eten. En net te vieren de favoriete muziek van die en die team. En die is tenij in Sneunie Friesland en Snijnie Friesland. Bij Omroep Friesland in de Tredde Helte. Vreet je die favoriet nou aan op omroepfriesland.nl/treddehelte. Dus worstel deze of deze? Zo simpel als wat. omroepfriesland.nl/treddehelte. Ik favoriet ze. Allsafe, mini-opslag geeft ruimte. Ruimtezoeker. Jouw eigen huis, maar dan ineens met veel meer ruimte. Een droom? Nee hoor, dat is zo geregeld met Allsafe mini-opslag. Want wij zijn jouw extra kast, zolder of schuur. Dat wordt weer smeren! Nu bij Kruidvat €2 extra korting op alle zonbescherming bij inlevering van 200 spaarpunten. Je hoort het goed, €2 korting bovenop alle lopende acties. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Psst, ruimtezoeker. Je krijgt een droomovernachting bij Fletcher Hotels als je nu huurt bij Allsafe. Zo, ZZP'er, is het weer hard ploeteren en zit alles tegen? Nou, dat komt goed uit, want Toyota heeft een dikke meevaller voor je. De ProAce Creator, de bus voor jouw klus. Die rij je al vanaf €19.900 of €222 bijtelling per maand. Dat is een dikke neus naar de Belastingdienst. Maak snel een proefrit en krijg gratis een paar blote mannenklauwen werkhandschoenen. Kom voor deze en oren mooie aanbiedings naar Autobedrijf Strikweda. Jouw Toyota dealer in Dronriep, Ljouwert en Jereveen. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Michel Koenen met het NOS-journaal. De man die een jaar geleden een jongen van 17 neerschoot in een shisha-lounge in Den Haag moet 12 jaar de cel in. Het slachtoffer overleed een dag later in het ziekenhuis. De aanleiding was een ruzie over een ballon met lachgas die het slachtoffer op een vriend van de dader zou hebben gegooid. De dader van 20 die werd een week later opgepakt. Hij is geen onbekende van justitie en de hulpverleningsinstanties. Zijn ouders stapten al eerder naar de politie om te waarschuwen voor hun zoon. Een leerlinge van een school in Bangladesh is gedood nadat ze het hoofd van de school had beschuldigd van aanranding. De vrouw van 19 werd op het dak van de school in brand gestoken omdat ze weigerde de beschuldigingen terug te nemen. 17 verdachten zijn opgepakt, onder wie 3 klasgenoten van het slachtoffer. De politie zegt dat de daders hebben geprobeerd het op zelfmoord te laten lijken. En veel mensen in Bangladesh zijn woest over de moord. De premier belooft alle daders te berechten. Theater Orpheus in Apeldoorn moet de jaarlijkse herdenking van het uitroepen van de Molukse staat toestaan. Dat heeft de rechter bepaald. Sinds 2009 wordt in het theater herdacht dat op 25 april 1950 de RMS, de Republiek der Zuid-Molukken, werd opgericht. Eind vorige maand besloot Orpheus de viering dit keer niet toe te staan, omdat de organisatie onvoldoende had gezorgd voor veiligheidsmaatregelen. De 3J's krijgen een andere gitarist. Jan de Witte verlaat de band. Hij kwam 6 jaar geleden bij de Volendamse band als vervanger van zijn vader Jaap.
De muzikant van 31 die gaat zich nu richten op een solo-carrière. Hij wordt vervangen door Robin Kuhler. Zijn doopnaam is Johannes, dus de naam Drieërs kan gewoon blijven bestaan, zeggen de 2 andere bandleden Jan Dulles en Jaap Kwakman. Het weer nog, het is zonnig en vrijwel onbewolkt bij 18 graden op de Wadden tot 24 in het zuiden van het land. Ook in het paasweekend is het zonnig, droog en warm. Het wordt 19 tot 25 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus nog 1 uur trainen. Natuurlijk iPop en de fruitblik. Mij natuurlijk hele leuke acts hier. Ze spelen net op iPop, maar ze zullen allemaal optreden. Berend Riemersma bijvoorbeeld. En Sjoerd en zo. Dit alles en nog veel meer in de komende uren. Daar kom ik graag met Alex. Deze weekend maait iets weekend bij Omroep Friesland. Stoffenspektakel. Kom ik naar de grootste oerdekte stoffenmerk van het Noorden. Tweede Peskedij, 22 april in het WTC Expo Ljouwert. Het parkeren en de intree is vergees. Zorg voor meer info op stoffenspektakel.nl. Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando, koken, baden, genieten. Koen wilde graag weer een keer naar het strand. Maar hij zit in een rolstoel en dan wordt het lastig. Dacht hij. Want met de zonnebloemauto lukte het wel. Die stond te huur en zijn vrouw ging hem halen. En Koen, die genoot eindelijk weer van de zeelucht. Kunnen gaan waar je wilt als je in een rolstoel zit? Huur de Zonnebloemauto. Al vanaf €40 per dag. Reserveer hem op zonnebloem.nl. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair paasvoordeel. Of kijk op grando.nl. Hulp nodig! Paashaastje naar Multimate en Hubo. En profiteer met de stickers van 15 of 20% korting op jouw artikel. Dat wordt voordelig klussen dit lange klusweekend. Multimate of Hubo helpt. Kom naar de Grutte Peerske Show van Boot Akrum. Wil zo bij haar vermaaidje op een springkessen, geniet je jo van uw prachtige collectie sloepen. Maar er is vanzelfs nog volle meer wettersport en alles onder één dak. Ontjen bij Boot Akrum, de sloepenspecialist. Eurojackpot heeft weer de grootste jackpot van Nederland. Want aankomende vrijdag staat de jackpot op 51 miljoen. Ga naar de winkel of eurojackpot.nl en speel mee. Eurojackpot is een spel van Nederlandse Loterij. Speelbewust 18+. Allinnig tijdens de Peerske Show van Boot Akrum een buiskap bij oorkip van een vaarkleren sloep vergees. Zorg voor orenacties en openingstijden op bootakrum.nl. Ontjen bij Boot Akrum. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oordeel van Noorderwien live. En dat je de beeld bij haar. Ja, het valt op dit moment een iPop-vlaggen om me heen. Dit maakt op het festival zelf wel wat beter, Pieter, hè? Ja, dit moest wel even snel, hè? Hij hem die vlaggen en ik zou ophangen. Nou, Dirk. Ja, Ja, hè? ja, dan komen ze ook zo naar beneden. Ja, dat maakt het net de hut bij, hoor. Nee, de voorspellingen ben goed, dus wat dat betreft. Menje, specifiek, maar de komende dagen, wat moet je mal hier nog doen? Nou, we gaan morgen nog op stap voor iPop. Ah. Nog een keer promoten. Flyer hier dus? Ja, zeker. Ja. Sim hinnen? Hele protte naar Loekrock. Oké. Ja. Leuk bent, mij onder oren Bukkers. Dat is heel. Ik weet het net. Bukkers, ja. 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 Wat is dat lekker bij Loekrock? Oh! Ja, seizoen iPop, waarin iPop ik wel. Het is door de klink, dus het is wat verwarrend voor de dames. Ja. iPop is in, waar is het ook weer? Klaske, wist je het? iPop, waar is het ook weer? Roep je maar. Ja, hè? Ik kom aan bij die. Goed. Ik hoop dat Ede wat het wordt, die moet erop treden. Steeds weer met het camera-ding te draaien, jongen. Nou, ik stel het draaien. Maar ik hou het voor, ik wil, maar ik hou het voor die. Ja, dat is. Nou, het lijkt hier, ik ga nog een hand vol natuurlijk. Dus ik moet even die ja, sure. Dit is een t-shirt. O jee. Van de Friese vlag, maar zeg maar wat in. Met de inhoud. Ja, jongen.
haai van deze week, die gaan naar die daar. Ah. Pop, hè? Hypop. Ja, maar stem eens niet zien. Oh, sorry. Ja. Nee. Gewoon door die microfoon heen beter. Ja, best, jongen. Eigen productie van uw eigen eind. Zo, ik dacht, vroeger is de paling sound, ik wil de AI sound ook introduceren. Oh, geweldig. Ja, toch? Geweldig. Hartstikke mooi. Ik vreet geen aai, maar mijn vrouw wel. Dus ik neem ze al mijn hoes. Ja, nee, natuurlijk maar ze mijn hoes dan nemen. Maar ze net lezen laten, heer Bleeksem. 6 mega blikje. Nee, maar er zit oren aan. Dit is gewoon uit de winkel. Ik kom van mijn eind, jong. Ik had dus eind. Ah, kijk. Ik ben nog een beetje smart. Ja, Henriette, we wassen ze wel. Spijtjes hetzelfde als heen net. Nee, bleek vol lekkerder. Vol lekker. Ja, jongen. Ik eet die ding echt net. Dat hindert niks. Nee. Dit is een aai, man. Nee. Hey, ben je iPop? Fantastisch festival, bestaat al heel lang. Maar wat gist er doen? Dan best net al in, hè? Nee, we komen met een hele band. Sowieso presenteer ik het iPop Festival. We komen met de band. Bad Mood heet we normaal. Maar even Ivo, hier in die eind. Blijf erop. Nou, ik hier eens krijg, ik zei je niet. Wou zeker wel eens een aai op een holle stekken slaan bij Willem. Maar dat woorde leven net. Maar goed. Nee, Bad Mood heet we normaal. Maar nou natuurlijk omdat het Fries Festival is. Min zin. Ja, min zin. Ik wil even dat min zin. Dat klinkt een beetje Chinees, vond ik wel grappig. Maar goed. Hier zei ik nog van mij moest badmode heten in plaats van Bad Mood. Maar min zin vonden we toch wat leuker. Dus ja, nee, wij zien verjaardag we daar dan. En dan hebben we al Frieske nummers. Ik had natuurlijk vroeger muziek maken met gewoon de band Rekker. Daar pakken we nummers van. En we pakken op nummers. Ja, doe maar. Jongen, dat is een nep, jongen. Dat ga ik toch niks, jongen. Nee, nou goed. Nou goed. Maar meer zin dus. Hoe laatste en waar je? Kwartier van fjouwen, meen ik. Maar dan mag ik het programmaboek er eigenlijk in precies. Pieter maar dan. Pieter, kwartier van fjouwen, toch net? Ja, doe maar, zei ja. Nee, kwartier van fjouwen, min zin. Maar een volledige Friese set. En ja, daar mag ik gewoon bij wijzen. Nou, is nog een nummer? Ik ga nog een nummer, ja. Lees dat camera dingen. Mag ik een voordeel? Ja, goed, jongen, ik ga het zo er ook, jongen. Jongen, dat vlog en hoorn op, man. Even een leuke vlog trouwens. Maar ik er een bij ze zei eerlijk, maar ik weet, maak het leuke vlogs. Maar nog ook ik op, ja. Is het erom, ha? Ja. En die eind, denk ik, hè? Ja, die eind, hè? Dat is maar ja. Noem maar ik nog een titel? Lekker keer treden. Nou, ik trei altijd goed. Eduard Missen! Van je lekker en je heerlijk. Ik hier er een hele huf van massakaam van een kroon. Van je lekker en je heerlijk. Ik hier er een hele huf van massakaam van een kroon. In Terwispel, daar was het wezen in café Spaltenbreggen. Maar Jolke on het bier en nog steeds mij plezier. Wat wil je nog meer? Mij is een man. Nou, ik ben mijn gast lekker mij zingen, dat is het mooie ervan. Het bier komt uit de fles, dat kerst toch echt wel proeven. Net te beschreeuwen. Jonke die bloot toch krat en bier te verzetten. Gewoon daar, droog in. Van je lekker en je heerlijk. Ik hier er een hele huf van massakaam van de kroon. Van je lekker en je heerlijk. Ik hier er een hele huf van massakaam van de kroon. In 2000 keer het mal, de takkomst die net vast. Jongen, die wordt gang. Die had er nog wel echt voor, Samal, is het net. Gewoon daar erop zetten, gewoon de jongens let. Van je lekker en je heerlijk. Ik hier er een hele huf van massakaam van de kroon. Van je lekker en je heerlijk. Ik hier er een hele huf van massakaam van de kroon. Van je lekker en je heerlijk. Ik hier er een hele huf van massakaam van de kroon. Van je en je... Ik hier er een hele huf van massakaam van de kroon. Van je lekker en je heerlijk. Ik hier er een hele huf van massakaam van de kroon. Van je lekker en je heerlijk. Ik hier er een hele huf van massakaam van de kroon. Dank u wel. Eduard Rekker, Friese vlogger, Mensen, Bad Mood. Wat is mijn buikje, jongen? Ja, dat weet ik want ik ben boeten de poes, maar ik weet niet waar we gewoon in de buik zitten dan. Maar goed, misschien heb ik zin om bier of zo, ik weet het net. Nou, ik is nou een bier besleerd. Oh, nou best. Succes, man. Wie het samen in? Nee! Oh, oké, nee, ik weet.
Hoezo? Nee, nou, ik kan nog een foto zeggen. Ik kan nog een... Ja, ik ben naar de volgende act. Oh, zo, nee. Nou, nee, best. Maar dankjewel Willem. Zit in de plein. Eduard, jongen, altijd welkom. Ja, applaus voor Eduard. Lekker. Ja, mooi nou. Mooie kerel en nogmaals, de Frieske vlog, kijk je morgen hier, maakt altijd hele leuke filmpjes op YouTube. We beginnen Berend Riemersma, die heb ik graag te gast. Soms alleen, soms met Skwanheid mij. Grap. Ja. Stel even de band voor. Ja, en op gitaar hebben we Iets Peterson. Op het drums. Ja, maar een mooi draai. Hendrik Zijnstra. Op het bas Hette Bonnema. En Lotte Broersma. De vocal. Ja, prachtig hoor. Ja. Je bent eigenlijk een muzikaal duo, hè? Ja, klopt. Hoe lang al? Ja, zolang eigenlijk... De vorige keer dat je wie haar mij, dat vond ik wel heel leuk. Bij mijn Altitude Places voor de domme opmerkingen. Maar daar ben ik heel goed in trouwens. Maar goed. Hoe vaak ben je op paard met deze samenstelling? Nou, dit is de eerste keer eigenlijk. Serieus? Ja. Oh. Ja. Oeps. Nee, zeker niet. Nee, ik hartstikke best. Nee, kom maar goed. Nee, Lotte en ik die treden wel vaker op in dat, hè, Lotte. Ja, nee, maar je bent vaak op een paard. Maar maar Hendrik heb ik altijd in de band zitten. Ja. Dus het en iets speel ik nog voor het eerst mooi. Hast bij de band exact hetzelfde aantal nummers en dezelfde nummers? Of zij is met de band heb ik nog wel oren nummers kunnen die meer geschikt zijn om mensen te spelen? Nee, ik heb eigenlijk alles zelfs kunnen. En hun opdracht om het in te studeren. Nee, maar omdat je toch wat uit de singer-songwriter hoek komt, ik kan me voorstellen dat bepaalde nummers zijn, die moet eigenlijk vol meer met band spelen worden. Of hast dat zelf net zo bot? Nee, ik speel eigenlijk al wel akoestisch, maar zoals lekker helemaal de hele band. Even niet zeggen hier in de solo erin is wel helemaal lekker. Ja, Gerrit krijgt de soundcheck. Dames en heren, ik jou hier in de studio, want je bent een fantastische band. Mooie nummers, maar ik erbij zeggen. Graag iemand denk voor Berend Riemsma. Zeg even welk eerste nummer het is? The Poor Gambling Man. Okay. Berend Riemsma en zijn band live in Ordewien. He was sitting there for hours, smell of liquor on his breath. He just came to bring her flowers for all the bad things that he did and said. When he came home, the house was empty, and there was nothing more to say. Now he knows what he's missing. It all looked dark and gray. He threw it all away for gambling and alcohol. Now he knows he's falling to the ground. He threw it all away. Will he find his way again? He is just a poor gambling man. He didn't show his cards, let the dice rule his life. Once he was the queen of his heart, now he grabs the bottle to survive. On the floor lay the ring, the maiden husband and wife. Once he felt like a king, now it cuts like a knife. He threw it all away for gambling and alcohol. Now he knows he's falling to the ground. He threw it all away. Will he find his way again? He is just a poor gambling man. He is just a poor drinking man. He is just a poor gambling man. He threw it all away for gambling and alcohol. Now he knows he's falling to the ground. He threw it all away. Will he find his way again? He is just a poor gambling man. He is just a poor drinking man. The
alcohol has made him a lonesome man. It's early in the morning, I kiss you goodbye. I'm leaving this town, and you know the reason why. I don't need a home, I don't need much of care, just a traveler continue his way. I don't know what comes my way. No one knows where I'll be the other day. I walk from land to land. I hope you understand that I can stay forever by your side. Don't want to lose my heart to the girl that I just met. I'm not the one who can share his love with her. 'Cause I wanna see the world and the beauty of it all. I need to go without her by my side. I don't know what comes my way. No one knows where I'll be the other day. I walk from land to land. I hope you understand that I can stay forever by your side. I wanna go to places where I've never been. I have to go now, maybe I'll see you again. I don't know what comes my way. No one knows where I'll be the other day. I walk from land to land. I hope you understand that I can stay forever by your side. It's early in the morning, I kiss you goodbye. Dank u. I don't want to be lonely, but I want to be free. I want to make choices being made by me. Don't like the games you play with me. So I'm walking out that door. I ain't your lover no more. I was too young to understand, to know what love was, to be your man. I wasn't ready to share my life, so I'm walking out that door. I ain't your lover no more. I didn't mean to hurt you, that's all I can say. If it makes you sad, I'm sorry, but I need to find my way. Didn't mean to hurt you, that's all I can say.
If it makes you sad, I'm sorry, but I need to find my way. Hey, I don't want to be lonely, 'cause I want to be free. Let me be the person I always wanted to be. I live my life the way I want. That's why I'm walking out the door. I ain't your lover no more. I ain't your lover no more. Heerlijk. Hij is nog hier. Hebben we nog één? Hebben we nog één? Ja? Ja, zeker. Nou. Ja, die doen wij mooi z'n twaalf. Mooi. Lot en Beer, live in de Orwin. Doe maar. Game on. I remember we first met. It was a moment I won't forget. I was numb and my knees were weak. I could barely stand on my feet. We sat around and we had a great time. And I knew your heart would be mine. Felt so good, it felt so right. When I looked in your eyes, let's run away together. Being with you is wasting time. Let's share our love forever. I'm so happy that you're mine. Let's run away. I'll be a guide and a listening ear. I am there to dry your tears. I will try to make you laugh, 'cause it's your smile that takes my breath. You can always lean on me, and I will give you all that you need. And I know that you would do the same to me. Let's run away together. Not being with you is wasting time. Let's share our love forever. I'm so happy that you're mine. Let's run away. Every time I see you, I fall in love again and again. 2 times I wanna be with you. That's now and forever. And let's run away together. Not being with you is wasting time. Let's share our love forever. I'm so happy that you're mine. And let's run away together. Being with you is wasting time. And let's share our love forever. I'm so happy that you're mine. Dank u. Wauw. Mijn band, Mark Meisje Bijnen, fantastisch. Klinkt heel mooi. Berend, dankjewel. Met band en zonder band, op een paard, neem ik gewoon drok. Ja, hartstikke druk. Laatste keer is je wierste, met de hele club, hier is de nieuwe single uit. Wat binnen de plan voor de komende tijd? Nou, er komt nog een single. Mooi videoclip. Door deze cameraman. Jorrit. Ik ken log even op die. Ja, Jorrit. Ja, dat is Jorrit. Ken je even in beeld? Ja, zie je? Jorrit beunt geweldig bij. Ja, zeker. Nee, Zeker, ja. Ben je wat melig. Maar er komt een nieuwe single aan dus. Ja, komt naar een single on. En ik is bij de hele band de studio in? Ja, maar even zien. Nou, maar was nog even nog raad. Dat altijd een beetje bevoel. Nou, je hoort, dan kan ik ze eens even vregen. Het bevoel u hartstikke goed. Ik ga nog even snel naar Lotte, want toen ben ik eens een keer West Actor. Hier is een prachtig mooi nummer voor die je belofte speelde in. Hoe zit het met die solo carrière?
Ja, het is nou een beetje rustig, maar ik ben bezig om, noemers, ging maar bezig. Ja. Dus we jaren nog meer van die als Lottes is, man. Ja, en misschien wat meer duetten, maar Berend. Dus. Klinkt goed, hè? Ja, dankjewel. Dankjewel. Dames en heren, Berend Riemers bij het band. En we gaan naar het nice. Het nije libben, modetrends, tips voor in de tuin, de mooiste Mighty's muziek. En kom eens op fantastische prijzen bij Siekje het Spansje. Mighty's Wieken bij Omroep Friesland. Omroepfriesland.nl/actie. Hey, zet hem op, hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op, hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op, hè. Dat wordt weer smeren! Nu bij Kruidvat €2 extra korting op alle zonbescherming bij inlevering van 200 spaarpunten. Je hoort het goed, €2 korting bovenop alle lopende acties. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op, hè. Inspiratie en handige tips van in Tuin vindt op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabieltuin. Rond 50 parkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrasentrends.nl. Oh, Sunny direct. Oh, Sunny direct. Badkamer, het toilet, regendouche, ook op closet. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. Nu bij Sani Direct. 40% korting op badkamers plus gratis wandcloset. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azus, het laatste jaloeren van Noorderwind Live op deze vredemiddag. Mij onder oren Sjoerd en Sa. Maar nou eerst het nice uit de provincie, mij Dieter Seijers. Het gezin met 14 pleegbijen uit Sint-Jabek van Waard van de Week het huis aanbaande had de komende 3 maanden onderdak gevonden in een huis in de gemeente Waardhoeken. Ze hier een tijdelijk onderdak, maar daar maakt ze het uit. In het weekend gaan ze oorplak en voor de komende 3 maanden ben ze dus echt onderdak. Het gezin is ook dwaande met orenlocaties voor daarna dat ze langer blijven kunnen. De familie rekken bij een voele brand van de week alles kwijt. De mem en haar pleegbijen krijgen intussen van alle kanten help aanbieden. Een taxichauffeur uit Bontebok is een werkstraf eerste van 100 uren omdat er een dodelijk ongeluk veroorzaken had. De man botste op de gediktie in de auto van een vrouw die het terrein van een tuincentrum aankwam. Ze verstoren op het plak van het ongeluk. De taxichauffeur zei dat er de auto neersjoen had. Hij denkt dat de vrouw maar een neetgong de dik oprieden is. Justitie denkt dat de man zelfs de hut rieden had. De rechtbank docht door 2 weken uitspraak. Er is de laatste man voor €100 skiën onrecht aan het grien in de Harkema. Dat blijkt uit een inventarisatie van de gemeente Acht-Karspelen. Aan de weekend benien de omjouwing van sporthal de Vogelkamp Bjemmen sneuvelen. Het zijn trouwens net alleen nog Bjemmen die het beleien matten. Er waren ook auto's vernield aan de weekend. Aan de jaren had het vandalisme in de Harkema de gemeente al een paar €1000 kosten. Boeren doggen wat ze kunnen om de graaide vogelpiekjes het droege maait iets waar terug te helpen. De jonge vogels kunnen kwalijk genoeg fretten vinden. Op een stuk boerenlaan Boppelijouw het Bigelix zit het 10-tal vogels. Just hier uit op Zuiderburen, vlak bij de stad, zeg maar. En toch zo'n mooi gebiedje. En dat gaat je goed. In die verhouding heb ik weinig predatie. En dan zal het je toch net gebeuren dat de vogels omkomen van de honger en de dorst. Rob Veenstra wie dat van de BFW. De eigenaar van het stuk land dat is Jos Leenes. En hij is er ook dwaande om het te bevloeien met water. De eerste plassen die staan er al op. Ja, het land wordt mooi weer nog zo. En ik hoop dat die vogels daar profijt van hebben. Van het waar. De zinnen er volop bij. Er zit een matige oond vrij krachtig en de wat eerste wien. En het is een graad als 18 in het watergebied, want 21 meer de provincie in. Morgen volop zinnen en 22 graden in het watergebied. Het is een beetje frisser, maar de eerste dagen is de zinnen direct weer bij en laat de temperatuur echt weer boppen de 20 graden. Vrijheid. 5 oorlogsjaren waren we het kwijt. Sinds de bevrijding geven we het door. Van generatie op generatie.
Dat is belangrijk, zeker als je beseft dat niet alle landen deze vrijheid kennen. Samen zijn we verantwoordelijk om vrijheid in stand te houden. Daarom herdenken we op 4 mei de oorlogsslachtoffers. En vieren we op 5 mei dat we in vrijheid leven. Geef vrijheid door. Ga naar 4en5mei.nl. Yes, het is weer tijd om te barbecuen. En bij Jumbo hebben we alles voor een heerlijke barbecue. Zoals onze lekkere biefstukspiesjes, grillburgers, gambaspiezen, grove barbecuegroenten en nog veel meer vlees, vis, vega of groenten voor op de barbecue. 3 bakjes voor maar €9. Jumbo, ook voor de barbecue elke dag euro's goedkoper. Snijn in Bureau de Vries. Pieter Wiebenga, die een protest had door de Tweede Wereldoorlog, die zei hij wie een van de grutten in het verzet. Nou ja, daar kan ik als zoon alleen maar trots op zijn. Jacobus Johannes Boomsma uit Sondel wie een verzetsheld. Hij oerlibbe de oorlog net. Je kan beter een heid hebben die je net kent, maar waar je trots op bent, dan een heid die je wel kennen, maar waar je net trots op wezen kennen. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Als je wat je net kennen, dat kan je ik net missen. Van Tilburg past lange armen en korte benen. Een maatje meer of minder? Van Tilburg past jouw lijf. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk wel wat te kiezen hebben als ik op zoek ben naar een hypotheek. Nou, kies dan voor SNS. Hey, stem van SNS. Ja, ik weet het. Jullie hebben niet alleen hypotheken van SNS. Inderdaad, bijvoorbeeld ook van Egon, Nationale Nederlanden en voor mensen die duurzamer willen wonen, nu ook een hypotheek van ASN Bank. Wow, jullie hebben steeds meer hypotheken. En niet alleen van SNS. En dus altijd een scherpe rente. Heel normaal. SNS. Omroep Friesland. Nog iets jaloeren te gaan met het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we intussen alweer de hele studio verbouwd hebben. Sjoerd en zo. Ze is helaas spelen hier. Daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Maar we gaan eerst even naar Klaske Verwer. Daar die al je linker had met meneer Steegstra. Hè? Ja, helemaal. Muzikaal, familiair, vriendschap. Alles. Ja, ja. Alle tiers die aan dan ben ze bij ons aan het spelen. Hè? Dus ik maak je alles mee. Dus de nummers die ze aanspelen, die kist ik uit de holle hast of niet? Nou, zowat. Nee, maar dat is wel het mooie. Hè? Ik vind het echt weer een gave als je zulke mooie nummers schrijven kennen. En dan is het nog eens een keer dat ik dan soms als eerste daarbij wijzen maak. Dat is dat gebeuren. Ja, dat is genieten. Machtig. Ik ben heel trots op een man. En heerlijk. Aan ze genieten. Doe even, dus eerst alleen maar achter de bar. Ja. Maar ik denk, je mag net versoepen in het hele hype-op-geweld. En we moeten toch even houden de prachtige projecten die we regelmatig organiseren. Het goeie nieuws is trouwens, vertel eens me tussen Noors lippen. Sarah Smith komt met de hele band in oktober weer waarom? Ja, op 24 oktober. Ja. En dan ga ik ook mijn eigen cd-presentatie. Hoe vier best ermee? Het zit mooi op. Ik nog een heel mooi nummer met Sarah Smith heb ik opnam. Dus die komt er ook op te staan. Ja. Dus ik denk een mooie verrassing voor die 24 oktober. Komen we gewoon mij qua. Ja, te gek toch? Sarah mooi met de band. En misschien hebben we dat nummer met z'n tweeën. Maar het hele opnameproces, productie, alles is klaar of niet? Nee. Oktober, we gaan nog wel even tijd. Ja, we gaan nog even tijd. Maar het meeste is wel opname. Maar het min even de puntjes op de i. Vind je er nog mooie projecten? Ja, we gaan na je week vrij. Dan hebben we de live sessies beurs in Dream Project Studios in I. En dan komen My Old Suitcase. Ja. De twee man, Hendrik en Dirk. U is net onbekend gelukkig. Nee, hartstikke mooi. En ik weet, dat ben kwart 5 mensen die het verleden week in Garadiction. Op een singer-song contest. Ja. En echt wel machtig mooi. Hoe waar was het? Haak het over Jacques van der Waal, onder andere. En Luco, dat is nog een jong baas, maar echt piekenvel. Maar ze komen al hier bij die, had ik begrepen, op te treden. Dus. En Kim Sera is haar artiestennaam. Ja. En het leuke is, ik weer helemaal rekken trots Jacques. Jacques van der Waal. En hier went het in Jubegeer, komt daar net bij. Maar die man is een goede 60. En dan haast ze iets van, dan besjust dat. En denk je, wat voor geloer komt daaruit? Hij had 2 nummers die in Willem. En ik dacht, oh man, speel je even een oorentrouw. Echt zo mooi. Dus die komt in het vaarprogramma na je weken. Want ik vond hem zo mooi en hier vond ik zo leuk. Ik zei, dat je het bij u zou komen. Het genieten van een mooi intiem live muziek. Prachtig nou.
Welkom. Best altijd welkom, Klaske. CD, dat wordt nog wel even na je weekend dus in Ier. Ik ben er van de weekend met de fiets nog doorheen gekomen met mooi waar. Hoor, kijk, kom stemmen om koffie. Zwaai ik even, ja. Maar ik heb dit keer al krampen in de koeten en alles begon ik zitten te doen. Ik denk ook nog zitten gaan. En ik bijl meer morgen. Ja, daar kom ik net weer doorheen. Nee, maar doe... En ik moest dan van Ier naar Ljouwert fietsen. Hè? Ja, dat is weer, maar ik kan heel goed masseren. Hè? Dat hoort hij hoor. Wat hoor je? Nou is de krampen uit. Goed, dank u wel. Klaske, verder daar. Dag, Sjoerd. Hey kerel. Mooi dat we bezig zijn. Ja, dankjewel man. Vertel je, waar is mijn naam? Want je hebt een prachtige t-shirt nog, Sjoerd en zo. Ja, wees. De merchandise leidt het net. Nee, ik zei het jongen. Nou, het is heel simpel. Ik ga hier op het baas hebben Richard. Dag Richard. En uw toetsenist Jacob. Jacob. En links is percussionist Sjoerd, hè? Ja. En meisje jou, is dit vast? Is dit projectmatig? Dit is fast. Ja. Sieberijn is een hierleen opstapt en toen ben we Safje er gaan. Ik zei, ik wil absoluut er ook in. Ja. En want het is ooit vanuit mijn solo traject ontstaan. Ja. En deze man had ik er omheen gebouwd en dat is super. Stiert erbij een soort akoestische setting, heel semi. Is dit hoe je het altijd doet of heb je hem ongepast onder Dit is meestal wel hoe we het wat doen. Alleen de drumkit kennen we wel eens wat uitbreiden. Dat hangt er vanaf. In Greta Zaal speel je, hè, dan doen we het wat uitbundiger. Maar van deze setting doen we het zo, ja. Ben 10 nummers of heb je die mensen anders kunnen? Het is nog steeds hetzelfde concept dat betreft. Ik kon mij iets omzetten, teksten wel, stukje melodie en als band maatje het geheel. Prachtig man. Ja. Nou ja, Klaske, de connectie is duidelijk. Je beheert tot hetzelfde muzikale familie, mag ik het zo zeggen? Dat is weer. Ja, prachtig man. Dat is dit een resultaat van. Welk nummer begin je mee? We beginnen met Meer dan zingen. En dan zijn nog 12 van Sjoerd en Sa, dames en heren! Nog zij jong en de vrouw lijf voor u ziepen. Together hand in hand, meisken die dus net begrijpen. De tijd die voor u stil, alleenig dit moment. En nou, sjoeg ik te bek. Maar het wie je nog net dus tijd. Hij liet een wak in, maar de tranen in die regen. Ik zou daar nog staan, als ik weer omkoe in de tijd. Ik doe net weer, ik zo steen op een plak, werd ik doe net stier, weg nog iets, dat zo ik in. Zo van is jochtje, van u speen, maar zij het net gaan, doe wie het net u stiert. Zo ik wie maken, alleen nog voor die maar doe van meer als in. Doe van meer als in. Doe wie het maken van meer als in. Van meer als in. Maar het tijd had geen schoft, dat de leefde hakken weg vond. Na hier een lang beziekje ha ik mij zelfs weer jong. En zo nou en dan verlies ik mij in door de tijd. En dan viel ik die hand in die van meent. Maar ik ga niet bij schoen, en zondag dat wel zeer. Maar de tranen in die regen, en dat wie de laatste keer. Als ik weer omkoe in de tijd aan, die ik het doe als die en dan die ik daar, maar ik doe net weer. Ik zo steen op een plak, maar ik doe net stier, als de liefst, dat zo ik in. Zo van is jochtje, van u steen, maar zij is het net gaan, doe wie het net u stiert. Zo ik wie maken, alleen nog voor die maar doe van meer als hier. Doe van meer als hier. Als ik weer omkoe in de tijden, hier ik het doe als die en dan wie ik daar ben ik doe net meer. Ik zo steen op een plak, ben ik doe net stier. Best nog iets, dat is hoe ik ken. Zo van is jochtje, van is steen. Maar zij is het net geen, doe wie het net is stier. Zo ik die maken, alleen de verdij maar doe van meer als in. Dankjewel. Dankjewel.
Oké, dit is even niet om mijn route. Dus ik ben een blauwe waardpik. Ik ben al samen hier een dakkamer. Er zit waterbloed in mij van beide kanten. Ik ben hier van een messenstekker en hier van een turfje. En dan krijg je het. Dan geeft het nog maar over. En als ik steeds 1, 2, 3, dan zegt hij hem. Precies. Oh. Hou dat maar goed. Dat mag je haast een paar keer. Emiel gaat taststemming, jongen. Ja, dan willen we dat. 1, 2, 3. Stek die snijden! Ik ben een woordpik, jongen, en mijn naam dat is Sjoerd. Ik ga met z'n stekkers, maar ik turf bloed. Ik ben een woordpik, jongen, mijn naam dat is Sjoerd. Ik ben een woordpik. En hoor op maar goed, ik ben een woordpik, jongen, en mijn naam dat is Sjoerd. Ik ga met z'n stekkers, maar ik turf bloed. Ik ben een woordpik, jongen, mijn naam dat is Sjoerd. Ik ben een woordpik. En hoor op maar goed, show me Paken en Beppe Steegstra. Zij kwamen uit de Westrijn, daar op Salomo Levi-stritten. Daar ging het altijd niks, maar het wie één voor allen en allen voor één. En met de herder in de hoorn. Waren we strijden bij het hoogste plakje van uw Frieske loon. Ik ben een woordpik, jongen, en mijn naam dat is Sjoerd. Ik ga met z'n stekkers, maar ik turf bloed. Ik ben een woordpik, jongen, mijn naam dat is Sjoerd. Ik ben een woordpik, en hoor dat maar goed. Ik ben een woordpik, jongen, mijn naam dat is Sjoerd. Ik ga met z'n stekkers, maar ik turf bloed. Ik ben een woordpik, jongen, mijn naam dat is Sjoerd. Ik ben een woordpik, en hoor dat maar goed. Ja, mijn allerliefste memke, zij kwam uit Broeksterwoud. Maar ja, werden een slagmeisken, we hebben net zo gauw van hoort. Zo roeg als touw en hurder als hut, zo die in de turfjes maar krijgt. En woest dat luisterboeken was, dan is het een probleem. Dan krijgen ze een skerjontje op de bek. Want ik ben een woordpik, jongen, en mijn naam dat is Sjoerd. Ik ga met z'n stekkers, maar ik turf bloed. Ik ben een woordpik, jongen, mijn naam dat is Sjoerd. Ik ben een woordpik. En hoor maar goed, ik ben een woordpik, jongen. Hij is een woordpik, jongen. Ik zei, ik ben een woordpik, jongen. 1, 2, 3. Stek die snijden! Ik ben een woordpik, jongen, en mijn naam dat is Sjoerd. Ik ga met z'n stekkers, maar ik turf bloed. Ik ben een woordpik, jongen, mijn naam dat is Sjoerd. Ik ben een woordpik. En hoor, straks maar goed. En waar wie Sjoerd Steegstra zonder een tranentrekker? Dan weet je het net. Dat doen we hier dus ook nog even. Heel hoge sferen. Dit nummer heet De Mooiste Bloem. Ik wie nog maar een jonkje, hij ruitte neer als zingen, kwamen soort bij Paken Beppe, maar u spaken we de ziek. Zijn dagen hier op hierde, ze kwamentaan een, en doe dan Safir wie keerde ik mij thuis uit. Weg je Paken hinnen, waarom sliep er zat Jip, en mij tranen oer zijn wangen, ziek helle huis heid Jip. Paken is begonnen, ons zijn laatste reis, mij zijn jermen om mij heen. Wie dit wat hij doet, zij zon het leven. Het vlucht voorbij, vast het wist best alheid. De blooste zon van mem en mij, maar on alles komt een eind. Zelfs de mooiste blomje deer. Zij maken het paard dan vrij. Voor het nighttime, dat komen zal. Zij ze dek voor die en mij. Ik wie krijgt in de 20 en na een jarenlange strijd. Helde de deus mem op en volge door skier. Had dagen hier op hierde. Ze kwamen dan een en doe het dan Safir wie keer ik mij werd de huis. Waarom moest dit barren? Zij wie vjesten te jong en gevoelens van
begrip, dwalen niet bij om. Maar mem die is begonnen. Onhaal eerste reis en verslaan terug alle onmacht. Wie dit wat hij doet, zij sjoert het leven. Het vlucht voorbij. Vast het wist, wist hoe ik heid. De bloost een soort van mem en mij. Maar door alles komt er een. Ja, mijn meeste bloem is der. Zij maken het paard nou vrij. Voor die zuske en voor die. Voor de band die sletter krijgt. Op een dag, dan word ik heid. Dan wist op haken, toch mijn zus en toch mij. En de leefde van u is man. Ja, ik dan terug, want dien bands ben. En zo liep het, zelfs de dier. En ik al docht het, soms zag ze je, heid doe wist het, zelfs de mooiste. Blom je dier. Maar de leefde bloot bestaan. De meeste blom. Prachtig, dank u wel. Piekenveld, blijf even staan. Want, je hebt het misschien wel zien. Peter Boomsma is hier ook. En dat is een verste show en een harker van dit programma. Maar ik ben groot fan van onder andere van de muziek van Sjoerd. En die kreeg ik een mail van. Die zei, mij ik welkom. En natuurlijk mag altijd welkom bij Petra. Maar die had ik nog iets bijzonders voor Jim. Petra. Ja, ik zal hem er even bij pakken. Pak er maar even bij. Speciaal voor Sjoerd. En zo. Een gedicht van je maken, man. Ja, weet ik. Sjoerd en zo. 2 van de 4 bandleden ken ik al bijna zo lang als we muzikaal bestaan. Vorig jaar, januari, besloot de toetsenist dat het tijd was om te gaan. Ik heb hier best wel lang last van gehad, totdat ik dacht, nu ben ik het zat. Gelukkig was er toen al een andere toetsenist. Maar de herinnering aan de voorganger was nog niet gewist. De bassist is er nu ook standaard bij. En ook dat maakt me blij. Nu zijn ze meer dan een jaar een geheel. En dat doet met mij ook heel veel. Het is nu net of is het altijd zo geweest. En is het met hun altijd feest. Ik hoop dat het heel lang zo mag blijven. En ik over een paar jaar nog eens een gedicht voor deze mannen mag schrijven. We binnen er nog net, Petra, want ik kreeg via weer een gedicht voor jou bij me binnen. Want Petra, wat ik al zei, is een verste jogger en harker van dit programma. En die zit de laatste tijd net heel lekker in haar vel. En toen zei Sabine Kinderman. Ik heb nog een gedicht voor Petra. Die lees ik nog even voor namens Sabine. Voor Peter Boomsma, lieve vriendin die ik zo mis. Ik weet wat het is om je niet goed te voelen. Je begrijpt wel waar ik op doel. Het lijkt wel alsof de zon achter de wolken verdwenen is. Alle verwarde gevoelens en dat gemis. Dat is begonnen leven in het duister. Een hart vol smart en verdriet waar je met je gevoelens heen moet. Weet je niet, maar ik luister, begrijp je goed. Houd moed. Ik hoop dat de zon weer gaat schijnen en de wolken verdwijnen. Een helder licht in je gezicht. Ik geef om jou en ik blijf je trouw. Ook al ben ik figuurlijk in je leven, ik kan je proberen steun te geven. Ik vergeet je niet, ik voel je verdriet. Ik heb geen smart, ik draag je in mijn hart. Speciaal. Sjoerd en zo, Petra, dank u wel. Kom maar even lekker bij. Regina! Ja, ik ben een beetje ontroerd. Ik kijk, maar we moeten even terug, want we moeten eigenlijk nog naar een agendapunt. Ivo en Augustin te dringen. Maar we moeten eerst naar een overhaal. Doe haast wat bijzonders bij een big band. Ja, ik heb Pedro en Jelle mijn naam. En die vertellen nou even verder. Wat ga je hem doen aan?
Wat we doen gaan is namelijk een jubileumconcert op 28 april in Popcentrum Iduna. Want Big Band Drachten besteedt 34 hier. Ho even, 34 is het al, ja. Wat ga je hem doen? Wat is het feest? Nou, ja, spelen natuurlijk. Maar... Ja, iets heel bijzonders. Ja. En het meest bijzonder is de presentatie. Dat wordt namelijk gedaan door iemand die een aantal jaren bij jou zeg maar het vak heeft kunnen afkijken. En dat is Regina. Maar net goed, ja, want zo goed ben ik net. Maar behalve dat ze gaat presenteren, gaat ze ook een ode brengen aan haar aanstaande man. Oh? Ja. Is ze trouwen? Ik Nee, maar ze gaan een liedje zingen. Dear future husband. Dear future husband, here's a few things you need to know if you want. Maar we dik feest dus. Ja, natuurlijk. Ja, nee, ik maak naar de klok. Dat had niks bij. Er is wat ontwarmend vocaal talent. Wat eerst zongen en dan krijgen we een aantal local heroes. Die zullen een aantal dingen, zelfs met een paar oerzettingen in het Fries. En dan komen zijn eigen meesten aan boord natuurlijk. Wie? Wat? Wanneer? Even nog een keer. Datum? 28 april. Waar? In Iduna. Waar? Hoe laat bedoel ik, sorry? 12 uur. Dank u wel. Ivo, Arie, kom hier erbij, kom bij. Koningsdag, Prinsentuin, dames en heren. Gewoon het eind voor dit programma. De line-up, mij, waar, al je ragen. J-Dogs, Hangouts, Palace of the Queen en Lucky Daltons. Ken je toevallig? Ja, mooi dan. Ja, geweldig. Ja. Wat voor feestje wordt het? Welke locatie heim daar? Princeton. Ja, maar de Princeton is grut, hè? In de koepel. In de koepel? In de koepel, ja, muziekkoepel. En mooi geluid. Ja. Je hebt zullen optreden? Dat is wel de bedoeling. Ja. Hoe laat met je? Ik wou met een kwartier of jou. Een kwartier of jou. Wat hoe laat tot hoe laat is het? Het is 's middags 12 uur tot jongens zo'n. Lekker swingen dus? Ja, de hele middag. Ja. De hele middag swingen. Dus is het in de organisatie of doe spelers mij? Ik doe de organisatie. De beste organisatie? Ja, ik kan het gewoon wel stellen, ja. Vergeet toegankelijk? Ja, gratis toegaan. Ja. Gewoon hanging out in de park. Volgens mij ben de waarschuwspelling wel aardig. Ik hoop dat het heel mooi waar wordt. Zijn graadje 24 zo mooi wezen. Ivo, hoe zit ik even? Nee, ik zal ik even heen. Willem, ik maak daar speel je. Och heen. En wij zijn de laatste. Mag nou ook weg? Wij ben laat mij even uitpraten, ja. Wij zijn de laatste band, dus we moeten als eerste soundchecken. Ja. Dus wij zijn er als eerste en wij gaan als laatste voort. Maar als ik net speel je zo, wie ik erbij, want de orenbands, de J-Dogs, die kennen we al, ja, de Creedence band, de Hangouts. Misschien wel de beste Rolling Stone coverband van Nederland. Die speel je er. Nou, en Palace of the Queen en Lucky Daltons. Ja. Dus ja, als ik net speel je hoeden, dan ben ik er sabbesijk heen gegaan. En het is ook nog eens gratis inderdaad. Nou, wat wil je nog meer? Net stenen maar erheen, toch? Dat vind ik wel. Ja. Waar we prachtig aardig. Vind je er nog wat? Nou, ik ben uitpraten. Ja, kijk. Nou, hey, haast. Ik mag nog even, dankjewel. Ik mag nog even één keer naar mijn iPop gasten. Die mag even bedankt voor de komst. Die zit hier al hele beetje achter de bar. Kom goed, meen je? Ja, zeker. Ja? Absoluut. Mooi de flyer werken al, hè? Sorry? De flyer in, we maar hem hinnen. Geen idee. Wel leuk, Rock. Net stenen maar hinnen, Pieter. Absoluut. Kom al een keer, mooi waar. Willem, het is bijna tijd. De andere studio zit met smart te wachten. Ja. Het is nog 20 seconden, dus afronden. iPop, nou hoor. Dankjewel Willem dat we weer bewijzen mochten. Publiek, dankjewel. Petra, dankjewel voor het prachtige gerecht. Sjoerd en Sa, wat te vinden op Facebook en op alle mogelijke manieren. Klaaske, dreamprojects.nl. Dit weer Noorderwiel live. Nou, doei.